Goedemiddag, het is manje 20 juli, de tweede manje van het SKS-kampioenschap. En dan zien we traditioneel op de Hegememar bij wat zijn. En correct voordat wij erin kwamen met de beelden, sjoggen we hier nou een witte vlag in het wandhingen op het startskip. En dat betekent dat de start uitgesteld is voor onbepaalde tijd. En dat zal alles te krijgen hebben met het waar. Maar de buien die hier toch wel boppen de mar hingen. En de wind Saverorien docht dat we misschien de baan een beetje omlezen moeten. Ik denk het eens dat dat de reden is dat die baan er nou net meer goed in luidt. En dus de start is uitgesteld. We hebben nog eventjes voordat wij losgaan. Normaal is dat 10 minuten nu aan. En dat zal dus nou een beetje letter worden. Het klassement, dat we daar dan eens eventjes naar sjoggen, dat begint hem een beetje uit te tekenen. Nou, mijn bedenken binnen nog zo'n 6 scootjes die voor het podium gaan. Grauw, Versel, zoals dat is wel duidelijke nummerien. De Lemmer op het tweede plak, Akram en Jennewald op treien en fjouwer. En als ze Joet bij de eerste treien zitten, dan ben ik het Jereveen en wat zijn nog net uitschakelen. Van dat podium, maar dan moet het Joet echt wel crescendo gaan. En dan denk ik dat de nummer zo'n snits, 33,9, dat verschil mooi die eerste treitenplakken al te grut is. De luidt een songles in. Die laai erin, die wordt nog een beetje verlaai. Dat is heel oorzaak vorig jaar. Doe hier weer een op- en delbaan. Maar ja, het weer sowieso vorig jaar weer de omstandigheden heel oors. Doe weer stwarm Flores opkomst. En door hele de wedstrijdleiding, de wedstrijd een uren naar voren. Toen begonnen we dus om 1 uur. Nou ja, dit hier dus hele oren omstandigheden. Laten we maar even van Jan Jonkman jaren hoe het dan van een beetje wordt. Nou, de wien. Dat is op dat deel tot het algemeen resten gewoon een krefje treien en uitzetten als in fjouwer zitten. Ja, en op het eind van de middag kind die nog eens wat omlopen richting het eind in de fjouwer. Maar ja, dan die wienrichting, dat kan wel eens even wat problematisch worden. Want hij is hoofdzakelijk west, maar in het eind van de middag skift er eens even naar het zuid, naar het matwesten toe. Maar in het buiken van middag zou ik nog eens even krimpen kunnen naar het zuidwesten. Dus dat wordt een gewaagde uitvoering van het waar. Nou ja, Sageer Vetjent, had de wind verhoord, moet je een oren koers varen. Nou, en dat is correct wat er dien is, ze correct. Terug de wedstrijdleiding. Ik zeg even opzijde, daar zit Ilke Dijkstra, die het weer van een beetje together met mij het verslag was bij de beelden die het de huiskamers instremen. Ja, Ilke. Uitstel van de start, dat zal wijzen omdat die wien verhoort. Ja, dus, ik kreeg een krijg hier een buik doorheen en dan zie je dat de wien oorhellet en helemaal skiftet. En we had ik wel een tijd. En de baan, de wien zal wat stabieler worden. Dus en hier zeggen we al duidelijk dat de boei met de gele pet, dat is de tonnen die ze als eerste ronde matten. Baan A voor de kenners. Die wordt nou nog misleept. Dus heel wichtig om, als je nog de tijd hebt voor de wedstrijd om alles erom te doen om er een spannende wedstrijd van te maken. Ja, en dan moet die eerste tonnen er goed in lezen. Die moet goed op een wien lezen. Heeks op de startlijnen moet er goed in. Dat moet alle keer prima van elkaar wezen. Dat is hier meestal wel het geval. Hè, want Bart Lekkerkerker is hier een wedstrijdleider. Dat is een heel betoefde wedstrijdleider. Nou, die kregen van een verzels bij de routebespreking in Walsijn het Wut. Om te vertellen wat voor route er inluidt. Nou, en dat die er heel ouderwets. Mooi, een squalboord en een kritie. En toen die blikken dat er een songles in luidt, dat is net de favoriete baan van wedstrijdleiding, commissie en skippers. Maar het kent het oorzitter, Bart Lekkerkerker. En op een delbaan met een gate is de mooiste baan die er is. Dat vinden alle schippers en dat vind ik ook. Maar dan moet je hem wel goed kunnen houden. Want zodra die een beetje scheef erin ligt, dan is er geen keuze meer bij de gate. En dan gaan toch alle schepen dezelfde route varen. En dan noemen we het carouselzeilen. En dat wil niemand. Een lange, smalle zandloper is ietsje saaier. Maar die is er goed in te houden. En als die lang en smal is, dan zit er ook een goed voor de winstrak in. Dus er zit voldoende in om een mooie zeilmiddag te hebben. Ja, dus je bent net benauwd voor het carousel Sion met deze baan.
Nee, dat is met een zandloper eigenlijk bijna onmogelijk. Omdat je toch, omdat je eigenlijk een dubbele set rakken hebt, duurt het heel lang voordat je in alle rakken schepen hebt. Dus je kunt eigenlijk constant blijven verslepen met tonnen. Dus elk rak kunnen we goed houden. Ja, dat zei hij dus, Ilke. Doe best ik een wedstrijdzieler. Best ik een soort wedstrijdziel. Kerst toch echt net mooi op een delbaan de tonsies elke keer verloeken? Het kan wel. Maar dan moest mooi een heel goed team wezen. Ik zal steeds net dat ze geen goed team binnen. Maar dan moest tegelijk de hele baan verdraaien. En als nou met fjouwerbaan, dan kun je het gewoon eerst die ene ton een beetje verslepen, daarna die andere tonnen. Ja, dat is een technische uitdaging. In Wurg gaan ze het al via GPS sturen de boeien. Ja, dan zit er een GPS-trekker op de boei. En er zit een motor in die boei. Aha. Dus dan zit er iemand op een computer en die stuurt de windrichtingen en die drukt even in. Zo van de stuurboord, zo van die bakboord. En dan ze hadden er alles een keer mee experimenteren tijdens kerst. Dus ik ben benijd dat ze die Nijmoederregiet eens een keer taalitten. Want ja, het is natuurlijk... dan haast één man, één wedstrijd, 2 weken lang die de baan perfect erin lezen kan. Ja, dat zou wel mooi wezen, want dan krijg je min of meer een computerstuurde baan eigenlijk. Hè? Dan kan het haast net misgaan. Als we dan maar geen hackers krijgen, hè? Want dan... Nee, dat zou heel verkeerd wezen. Hey, we zeggen hier het scootje van Huzum. Daar hebben we de camera onboord. We zeggen daar achterin daar zit Johannes Meter. Ik zie Sander even net, die zal naar voren rondwezen. Nee, ja, hij zit hier wel gewoon aan het helmhout. Ja, door de zonnebril zie ik het even net. Maar... Wist toch wel dat er vliegen hier ik een Sander aan het helmhout ziet? Ja, zeker. Maar dat we vanuit de orenmeter precies, dat Eldertzoon, ja. Ja, precies. Dat we, omdat centimeter een hassenskudding oproen hier bij die vreselijke onvaring op Terhenne doen het zijn broer, Sander Meter, dus ik. Die het het doel oornam. Dit is een orensandermeter. Hij is debutant dit hier. En zijn adviseur is dus, dit wij ze correct zeggen, Johannes Meter. Die had ik Skipper West op Lemmer, op Langwaar en op Huzum. En ander die praten met Heid en zoon en vragen hoe het gaat. Ja, het is hartstikke goed. Ik denk, het sturen zelf en de hele ploeg dat we wel aardig... 4 binnen voor hoe lang we mij ook al zielen. En we toch ik wel leuk maken als we in de wedstrijd binnen. En dan moeten we nog even wat goed starten. Dan kunnen we er wat meer vooraan beginnen. Ja, dat heb ik niet nodig. Ik vind het hartstikke leuk, Geert. Ja, soms dan hoop ik wel eens een keer even nog eens wedstrijd iets wat verder naar voren te zielen. Maar ja, dat is net heel erg goed lukt. Maar volgens mij, Jo is het en we komen er. Ben je grutsk op die zoon, hoe het dat? Ja, ik vind het wel een beetje wat speciaal. Ja. Waar van hem staat doen? Jezus, wat een moeilijke vragen. Maar mij zit hij net makkelijk. Ja, dat viel ik. Hij is mooi. Ik wil graag dat hij vooruit zielt. En ja, ik zit dan achterop. En ik met die slagen wat bepalen. Weet je wel. En dan gisteren de win. En vroeger toen ik zelf skipper wie, denk van ja, als het nou net lukte, ja, dan verlies ik. Maar dan verlies ik. Maar als ik nou iets verkeerds is, dan verliest hij. En dat vind ik wel een beetje vervelend. Ik ga liever dat ik verlies dan dat hij verliest. Ja, dus in die zin is het soms ook wel een beetje moeilijk. Ja, ik vind het best wel. Ik vind het moeilijker als sturen. Ja. Mooi ik altijd. Johannes is eigenlijk een hele emotionele man. Ja. Hè, de emoties die lezen altijd wat aan oppervlakte. En dan zei er ik van, wat een moeilijke vragen. Maar hij is verschrikkelijk grutsk op hoe het Sander het docht. En dat is terjochter. Want ze staan heel mooi njogende in het klassement. We hebben hier weer een Schot. De witte vlaggen is nu onder een helle. Daar heeft het reglement er even bij, Ilke. Het is 1 minuut voor het 10 minuten Scott. Ja, dus dadelijk dan krijgen we het 10 minuten Scott. En dan begint een normale startprocedure dus. Het is ook wel leuk om te zien die Sander Meter fysiek maar te doen kennen. Want zijn huid kan er haast wel 2 keer in. Zo'n grote vent het is. Stevige, sterke man om te zien. Hier de Walt Sanders. Met Klaas van der Meulen aan het helmhout. En ik maak een heel soort Walt Sanders aan boord. Dus die hele bemanning, die komt eigenlijk uit Walt Sanders of krijgt boeten Walt Sanders. Dat is echt oors als oren hier, maar daar hebben we het aardig ik nog wel even over. We wachten nu op het 10 minuten Scott. Dat dadelijk klinken zal. Ilke naast mij zit maar de telefoon in de hand, want die zal even mooi timen.
stopwatch indrukt. Het was schoten, 2 gele ballen, 10 minuten voor de start. En dan, dan ben we nog net eens. Safir achterop in de wedstrijd. En hopen we dat de baan er heel mooi in leidt. Het is in ieder geval een hele lange baan. Dat zei Bart Lekkerkerker ik al. En snel. En dat maakt het gewoon heel erg mooi. Ik kan misschien die baan er even bij pakken. En dat is wel aardig om te beschermen. Want het is voor het eerst dit hier dat er een Songlass in leidt. Die hebben we er nog net in jeder. Het weer heel tijd de op- en delbaan. En Ik vind het mooi dat het altijd de op- en delbaan, de gate, die vroeger eigenlijk nog dan Piet Blauw hier 10 keer bezocht. Toen kon het helemaal goed. Zei hij, nou, waardeloze baan, maar we nooit weer gaan. En als dan nou just, had het haast iedereen zijn vakker en hebben we ontnood dan nog geen horen baan. Hoor. Dus het zijn natuurlijk van de wat nauwere wetters. Maar, nee, nou dat is ik, Saasje. Er wordt altijd wel zijn. Het is een hele traditionele sport en alles die bloedt altijd bij hetzelfde. Maar dat is net zo. Want doe ik belutsen rekken bij het scootjeszillen. Nou, dat wie al in de 90 jaren. Wie het haast altijd een trijenhoek. Nou, doe kwam het Songlass erbij. En noodzitwurdig is het dus al heel vaak een op- en delbaan. Dus er verhoor het echt wel het tien en toren binnen het SKS scootjeszillen. En voor de mensen die dan niet correct de uitleg van de commissie in de carouselziel, wat is dat dan? Nou ja, dat is een beetje als de carousel op de draaien moeten op de merken. Dan zit er geen onvalmogelijkheid meer in en dan is het een soort parade, een soort optocht van scootjes achter elkaar aan. En dan is de spanning eruit. Ja, dan is de spanning er volslijn uit. Dan leidt het, zat het leidt en dan verhoort het er niks meer. En dan kennen wij wel verslag van, maar dan is het voor u ik dreig om elke keer weer wat te vertellen. Dus het is net een hoopje dat het carouselziel wordt. Maar ik verwacht je dat eens ik net, want deze wedstrijdleider die heeft dat volle vaker dien en die weet precies hoe er een baan erin lezen moet. Heb ik onkundige van het wordt een hele smelle Songlass, een heel smelle zandlopersaar. Omdat je dan nog een heel mooi vaarderwiensrek hebt. En ik in dat vaarderwiensrek kan altijd nog van alles gebeuren. Drachten en grauw. Grauw zelfs. Dat kunnen we op dit beeld nog net heel goed zien. Maar dat ze waar ze een heel goed in beeld krijgen. De oranje wimpel als klassementsleider. 4 voorop in het klassement. Met 12,8 punten en de nummer 2, de Lemmer, het 16,9 punten. Dus dat is wel even een verschil. Aan de andere kant, Grauw had ik een behoorlijke all-look-wedstrijd. Dat is wel even leuk om naar de punten te zien, naar de all-lookers van de verschillende skippen. Akram had de beste all-look. Ja. Die had een 8. Een 8. Ja. En Lemmer een 9 en Grauw een 10. Dus als Grauw bij een wedstrijd 10e of minder wordt, al of de 12e, 13e, 14e, dan krijgen ze die oude-wedstrijd van 10 punten erbij. En dan, dat is best wel een bak punten in één keer. Dat hebben we wel oors, jongen. En dat maakt het nog spannend. En, ja, want we hebben een paar keer mooi maken dan wie Grauw al tongens is. Bij de Lemmer 2 waren ze al kampioen. En dat weer dan eigenlijk altijd als ze een hele goede all-look-wedstrijd hier, een 4 of een 6. Ja. En ja, dan krijg je er maar een paar punten bij. En dan hoegt dat verschil, maar dan noemen we 2 net heel grut te wezen. Dat is nou dus wel een beetje oors. En dat maakt het echt dat ik toch wel hoop dat we pas vreeds op een snitsen maar bij snits een kampioen verwelkom hier kennen. Nou, het 4 minuten Scott, hoe 4 ben we? Ja, dit is nog nog een minuutje, iets een minuut. 6 minuten voor de start. En de scootje is mooi, ze haar kleer voor die start. Die zie ik hier. Positie bij die startlinie del. En ik om de beelden is wat te zien dat het de zinnen is. Het is aardig bewolkt. De zinnen komt er zo nou en dan terug in, maar. We zeggen ik zal de meter het jas geven, want dat betekent dat er een dikke bui hierheen komt en het wordt even creërs die en daarachter schuiven de wolken. Dit kan wel eens heel tijd drege omstandigheden worden of moeilijk in te schatten voor de. Nou, die wind die verloor het heel tijd. Die skift enorm daar in die buien. En nou geven we nooit 4 minuten Scott. Daar weer.
Het 4 minuten schot. Ik kreeg nog een vraag van iemand die ik altijd hier zocht. En die zei, waar zit die man eens op? Want hij doet krek als de rechter ergens op. Maar er is toch niks om op te richten. Nou, hij ken ik wel gewoon dat geweer wat jonker hem horen en dan zitten. Het gaat toch om het schot. Ja, maar het gaat er juist omdat er eens nergens op richt. Want anders dan had er misschien, want er komt altijd natuurlijk, volgens mij ben het dat giet al losse vlotters dan. Ja. Maar er komt altijd wel wat rotsen uit, want anders had je geen knaleffect natuurlijk. Nee, die ben nu ik wel eens om een vliegen dat we er vlakbij lijnen met het bootje. En die vliegen nou misschien Andor en Arjen. Ik wil eens om me eren. Joert op het boordje mooi. Jaap Jongsma. Jaap Jongsma als analist, als zaakkundige. De jerdere adviseur van het Heerenveen. Vorig jaar nog kampioen worden. Nou, en er komt echt een bui, jongen. Precies in die start dus. Hebben we een Heel bui. lastig hier. Ja. Mooi te zien, we de meesten. Onkleid die we snel nog even de kleren verwisselen. Zo mooi om te Ja, zien. Want die ja. mar dan helemaal donker. Hier hebben we de bui. Even, ja, alles is al roen ze de kaap horen als je het eruit op stuit. Dat er grote snieën bij en alles oerloeken. Ah, dit is lastig, ja, dit is lastig. Ja, Dit zeggen we op grauw ik. En dan 16 in concentratie en dan maakt ja, skeerklien. Want de trimmatoors, de scootjesmatoors, maar de wien je het ik oors, de baan je het ik oors. Dus, maar het zijn leuke ingrediënten die jij erbij bezielen. Want we zielen op een wien. Nou, die hebben we het, want hij helpt het goed aan. Nou, dat is heel goed te zien hier. Hè. Dat die wien echt wel onhelpt. 3 minuten voor het startschot. En leidt de baan er dan nog heel goed in. Want ze kunnen natuurlijk besluiten als die skifting onhoudt om te zeggen, ja jongens, de omstandigheden mee verhoren. Hij leidt er net helemaal goed in. Want nou, dat is geen Geen tekenen actie op, van. nee. De man op het startskip die staan daar nog rustig. De man met de radio zo, en dat is die wedstrijdleider, dat is Bart Lekkerkerker. Nou, hier het akkermuskoetje. Nee, Huzem, sorry. Er ben maar 2, ik gokte verkeerd. Ja, dat heb ik wel eens niet van de week. Het is juist dat het dreig is om die fokker goed bij te houden. Ja, maar die hoeft er nou even. Dat hoeft net, die liet ze bewust willen even, gewoon even ja. remmen. Ik bedoel, het vader start was in positie gaan. En als de nou in één keer de hut is, dan lip maar wat Dit maar wat klapper hier. vieren, ja. 2 minuten voor de start. Daar achterin de zien we al die scootjes die het positie kiezen. Remy, Zuid, Sander, Remy. En dat wordt even met handje, jongen. Dus je alle de Zeggen- communicatie. Johannes op het horloge, die zal timed hebben. Daar is ik altijd, dat doet de adviseur eigenlijk altijd. Timen, mooi klokken. Zodat ze precies wist wanneer dat schot komt. De eerste scootjes draaien al over bakbord naar de lijn toe. Het is ik nog maar moeilijk om te zien, want de haast een bepaalde gong. Stel het klaart er niet een keer op. Dan is die een hele inschatting van hoe het naar de startlijn is. De die snedig haast, die kan Verhoord. zo weer verhoren. Maar ontnood dan lijkt het dat hij weinig aardig constant is. Hier een Hier. mooi de startboeien in beeld. De starttonnen. Ze En worden dan alle zie in- ik dat al die vakken die klapperen. Ja, het is een Moment. surplus, zoals het in het Ja. wielrennen Ja. dit. En Ze liet ze klapperen. Jereveen de ronde grauw ertussen. En de hele mannen maar al wat vallen. Ja, en Dirk je romte, want Huzem die kan hem dan al wat opsturen. We zitten op een hele minuut. Oh, ze zitten er al strak op, Ze Jer. zit er heel dicht op. We kennen de onderste tonnenzeel daar ergens achter bij dat boordje zitten. Die kennen we net helemaal zien. Hier komt Ljouwert om, Ljouwert, die ja. zit er een eind achter nog. Maar de tijd is er nog wel om op een goede Maar wel bij de positie. pin, ja. Die kan misschien mooi gong dan dadelijk ook die finish in. Hè? De hele mannen zit er heel dicht op. Nog zo, want het lijkt het goed te gaan. Want we zitten het heel een beetje startschip.
Ja, dan gaat jou het hier dus bij die pin. Nee, lemmer hier bij het startskip en de... Oei, de Ja. binnen. Dat is een individueel en ik schat in Langwar. Want Langwar die zit er al heel dichtbij. En de hele mannen. In ieder geval de hele mannen en noemen Jochen, dat is Langwar. Hele mannen en Langwar, die bent de betiet. En hoe snel had ze het in de gaten? Want dan is het voor Grauwik heel wichtig dat die scootjes er voort gaan. Want daar had ze last van. Hier de hele mannen. Het hier het in de gaten. Ken die draaien. Want die moet waarom en die moet opnieuw starten. En de Langwar er vlakbij. Die schiet het in de gaten. Daar. En dan is... Waar zijn de favorieten? Het lijkt gewoon dat Grauw wel heel mooi voort is. Die is wat onderin. Jereveen luidt er nog een beetje boppen. Grauw en Jereveen die binnen onder bij de pinnen starten. Lemmer is helemaal boppen instarten. Die is weer rechts. Jou het ik bij de pin, hè? Ja. En dan is Jouwer had mee starten en die had gelijk besloten om Jero Stubert voor te gaan. Maar de Lemmer luidt heel heeg. En die had van je last. Dat lijkt een prachtige start voor Jasper Visser, de nummer 2 in het klassement. En Akram komt uit de middenwaai. Akram het... Ja, Akram had een hele minder start aan. Die was voor alles voort en die beziekt het nou een alles of niets poging dan. Maar nou is het even zien hoe voordelig het is om op bij de pin te starten. Je boppen in wat Lemmer die in had. En ik Jenna wat je het net mooi erbij in de start. Die liet het de laatste dagen een beetje afwitten. Maar het is een lange wedstrijd. En vaak mooi een eerste klap. Kenner mooi een skifting nog soms heel wat barren. Twee scootjes te betiet. Langwar en de hele mannen. En ben die beide alweer waarom. Had het al in de gaten. Ik zie de hele mannen, die vaart nog de hele tijd terug. Die schijnt het net in de gaten. Het net in de gaten? Maar Langwar, die is ondertussen alweer haast op starten. Ja. Die zie weer. Langwar gaat nou over die startlijnen. En we hebben dat zelfs wel eens vaker mooi maken. Dat iemand te betiet wie en het net in de gaten hier. Zelfs ik wel eens de hele wedstrijd terugzielt. En won. Jenne Wout toen nog, bij Gerard Pietersma. Ja. En die vierde on dat het verkeerde boord bij het contraskip omheen gooien weer. Want ik weet net dat ze dat nou ik nog door. En nevens mij is dat alles kaft. Is alleen nog op het startskip de nummers. Want dan heb je minder kans op fouten. En het is natuurlijk in de normale of in normale, krijg dat dit net normaal is. Maar in de alle orenklassen, als de snitswieken, haast of wat ook maar. Dan mag het zelf maar weten als de betiet start is. Het is uniek al dat die noemer omheen gehouden wordt. Dat de is hele al... mannen gaat nog heel tijd terug. Ja, het net in de gaten. En we ze dan nou misschien omroepen. Ik weet net hoe ze dat doen. Nou, het woordje wat erbij luidt is net van de wedstrijdcommissie. Want ja, de had Drachten nou natuurlijk had last van een scootje dat in feite net in de wedstrijd zit. Nee. Heel nieuwsgierig om te zien. Ik denk Lemmer een hele mooie slag maakt. Het snit zit er goed bij. Die zit er nog weer wat onder. Die lezen volle heger in het veld. En er zit volle meer wieners dat er van hem al verzijn die op de routebespreking. Want het weer van een liedje treien. Nou, je zit echt wel een fjouw hoor, dat het net 4 is. Ja, en de helemaal gaat al hoe stuur wordt. Dus die gaat gewoon ik terug. Ja, die had het net in de gaten. De hele mannen zielt dus terug, is vals starten, maar zielt terug. En als ze dan haast nog weer op Nijmatten, dan moet ze wel een heel lang weer om. Als ze het terugkrijgen. Als ze het net terugkrijgen en ze zielen gewoon terug, dan gaan ze straks door de finish en wordt er net sketten. En dan krijgen ze het tandpas te hebben. Er komt nou een hele grote groep straks op die leelijn als ze dat dan mooi nemen. Om die eerste tonnen te ronden. Wat is dat, krijgt die leelijn? Ja, die leelijn, het is de ideale lijn dat het Trodewien is om naar de bopperste tonnen te hellen.
net een meter te volle, net een meter meer. Eigenlijk een rjochte Een rjochte, line. ja, dan hast hem bezield op de bopste tonnen aan. En ja, daar word je gewoon... ze komen nou straks stuurboord om. Ik zie geen bakboord om. Hè. Ja, dan komen ze de hele grote groep komt nou aan zijn stuurboord om op die tonnen. Je nog eventjes de hele mannen op de kont. Komt nou dadelijk in een bakboord-stuurboord situatie, mooi Huzum. Get er achter Del, dat ken ik makkelijk, Satien. Hier een groep die keersen had voor om helemaal eerst die stuurboordslag te maken. En die lezen nou op bakboord. Want het kan nog wel eens verrassend wezen hoe die daar op die tonnen komen. Want die kennen hem al bezielen. En dat zou betutten dat een wanhoopsdaad van Akrum, zoals we het maar even nemen, heel goed uitpakken kan. Want die zitten volle dichter op de lijn. En ik vind dat er is een hele groep. Mooi Lemmer, Snits, Jereveen en Grauw. Ja, die komen straks echt stuurboord op die tonnen aan. En dan heb je net zo volle te vertellen. Want het loopt dicht bij elkaar. Sjug eens even aan. Deze scootjes hier links in beeld. Die hier de tonnen met de gele petterjochs. En dat is je oude voorop, Akram erachter en Jenne Wout erbij. En die liet je gewoon echt rjocht op die tonnen aan te zielen. Ja, maar leidt hij er dan wel goed op een wien in? Ja, dat ken ik een enorme skifting best Ja. aan. Maar ja, nou ja, het is een cruiserak. Ze hebben een stuurboordslag maken. En die had ze... Sjugge zo'n. Ja, daar komt de Zuidwesthoeken komt er ook aan. Ja. Die kennen hem net om. Die zullen nog een slagje mooitje maken. Maar sjugge eens even hoe heeg die kent. Want die oren die kennen ooit al del aan. Het lijkt het wel dat die wienskifting, die baan er ooit helemaal verkeerd inloopt. En hoe lang houdt zo'n skifting aan natuurlijk, dat weet je ik net. Daaronder Lemmer. Dat is een nice keer om te zien. Ja, die hier een heel mooie start. Lieke het, zal op het eerste gezicht. Nou, de hele mannen gaat nog heel tijd terug. En als ik het een beetje zien ken, komt Grauw hier net voordelig uit hier. Maar ja, de Grauwsers, zo glad als hield, soms denk je van, je het helemaal mis. Maar sjug eens even hoe vier die aanhouden matten. En nou is het mooi te zien. De jouwer, die zielt die tonnen en die zielt hem rom om. Want sjug al de Zuidwesthoeken die daar wat onder leidt. Ja, die helpt hem net, maar die kan stikken heger. Dus dat betekent dat de jouwer hem makkelijk aan kan. Ja, Denk je de Zuidwesthoeken trouwens? die gaat nou door de wien. De jouwer gaat dan dadelijk als eerste om die bovenste tonnen. Nou, dit is ik wel weer eens even leuk. Vliegen hier echt een best kampioenschap vinden. Treden op het in het Op het eindklassement. podium. En nou ja, en je Zuidwesthoek zit er ook goed bij. En een kanshebber die nog heel voor zijn titelkansen roekt. Pieter Akram. Meterum, Akram. Akram nou als tweede eromheen. Hè? Ja, Zuidwesthoeken die gaat dan nou als derde. En ik weet nog, vorig jaar dienen ze het ik heel goed hier op deze markt. Toen ben ze uiteindelijk als vierde eindigen, maar toen hebben ze ik nog even een koplijn. En zou ik niet schrik net dat Jenne Water aan de laatste paar dagen heb bij zit. Nou, die gaat gewoon als vierde. Die had gewoon, die komt hier gewoon als vierde om de bovenste tonnen. En die, Dus dan weer die stuurboordslag, en dadelijk uit de start stuurboord, weer dus toch gunstig. even die slag naar de Vagulta hier op de Heereme, maar die wie heel gunstig. Heel bijzonder, want nu moeten we zien hoe die oren uitkomen die het eerst een bakboordslag dienen. En die ben er nog altijd net. Je komt Huizemoon, een stuurboord. Die zit er ik weer mooi bij. Snits gaat er nou omheen. Dat zal dan de nummer 4 wezen. Nou, Snits is er nog net omheen hier. Met even zien dat Huizem een gotje vinden kan, want Die moet er tussenin. die moet er tussen terug. Hij zei genau romte. Ja, daar zei hij genau romte. Voor krek voor Lemmer. Bis op tijd. Dat ken correct al hier. En het is mooi nou. Lemmer kan er alles onder trot doen als hij dat doet. Maar nee, dat gaat gewoon al je keurig. Zandermeter. Geweldig.
er wordt behoorlijk raast. En dit is altijd spannend. En nou helpt hij ook even met het helmhout. Ja, En even Sander? dubbele kracht. Lemmer er ook goed bij. En waar is Grauw? Want Dat is ja, nieuwsgierig. de leider in het klassement, daar is Jereveen. Die zit er nou omheen. Die loopt dan op het joggende plakje ongeveer, denk ik. Oeh, daar zit Grauw helemaal achterin. Ik zit binnen haast in je nou laatste miljard, wat lijkt het wel. En, maar ja, ze hebben het voordeel natuurlijk dat Langwaar op starten is. En dat de helemaal net mij doet. Nee, die zit dus nog wel steeds in de wedstrijd. Ja, dan denk ik van roep hem even om. Want Ja. maar ja, daar hebben ze regels voor. En ik weet net dat dat mooi. Drachten eromheen. Achter het Jereveen. En dan gaat nou wat zijn eromheen. En dan zullen we derde Grauw onkomen op een 12e plak. Ja, en het is een hele minne start. Hè? Nee. Net dat je zegt van alleen nog hij de wien uit een skifting gewoon of wat ik maar tactisch has het ja, daar has hem oors inschatten. En die hoeken zie je er net. Waar er nog een beetje gunstig uit kwam, dat weer Lemmer. Maar Grauw, Jereveen, die ja, hier de Grauwsters. Maar we zitten betiet in de wedstrijd en we weten dat ik hoe het onvallen kennen. Maar God is al heel groot. Nou, hier de laatste twee die het nou om het tonnen gaan. Binnenskip is Ljouwt. En het boetenskip is Langwaar. Ik die bakbootslag maken zei. Nou ja, Langwaar moest natuurlijk opnieuw starten. En dan Langwaar nou alweer naast Ljouwert. Ljouwert die gewoon volle een reglementaire start hier. Langwaar die nog weer opnieuw begonnen is en nou alweer bij de bovenste tonnen erbij is. Het is, nee, bij Ljouwert maar blik bij de hele gifbeker leeg. Ja. Ik joe het er weer net bij. En nou straks hè, in zinstelling tot de Poitre de Gate matten ze straks al hier om dezelfde ton heen. Is er geen keuze. Akkerem en de Jouwer voorop. Ze moeten stuurboord ronden. Dat betekent dat de Jouwer op de gunstige positie zit. Die moet vooraan krijgen. Ze draaien mooi de klok mooi. De Jouwer is binnenste skip. Ze moeten nog diepje dus. Maar Akkerem zit er wel dicht op. Maar in feite voor ze straks, als ze nog boord aan boord zitten, voor ze zo net om de tonnen komen. Dan zie je straks dat Akkerem Remy wil in een gruttere bogen om die tonnen maken om weer steeds met die tonnen aan te snijden, nemen ze dat. En heeg in het cruiserak uitkomen, want anders komen er weer al je scootjes tussen. Nou ja, en in zijn vader wiens rek komen die scootjes ik weer dichter bij elkaar. Hè? De achterste scootjes krijgen natuurlijk meer wien. Dus dan krijgt dat het hele veld weer wat in elkaar drukt wordt. En had de Jouwer straks voorrang op Akkerem, is het straks Starem die voorrang had op Jennewoud. Als het tenminste zou lezen bleef hoor. Want ja, als nou we zeggen dat de scootjes 3 en 4, Jennewoud het meest aan deze kant. Stel die had vrij voor. Hè, de kerst steeds maar een touw over het achterskip loeken, mooi de opsteker van het scootje van Starem. Dan mooi zij eerst. Ja. Achterom Langwaar. Valse start dus. Je moest opnieuw starten. Nou, laten we de nummer 4 even nemen. We hebben de camera aan boord gehad. Dat is Huzum. Huzum. Dat is Ja. fantastisch. We zien hem in de instart al een prachtige
verhaal tussen Hoyt en Zoon. En dat... Er is weer een kopgroep. What's nieuw? Ja. Sjouwerscootjes dit keer. Maar eerste de Jouwer, tweede Akrum, derde Zuidwesthoeken, fjouwer Jennewaard. En dan hebben we Huzum, die dan de achtervolgende groep onviert. En nou ben ze haast de tonnen verdwijnt even achter het tuig van de Jouwer. Hoe zielen een beetje, zeg maar, of ze maakt een romme bocht. Dat is beter zijn. Nou is een giepje. En Akkerum zal de romte en peerskipslengtes tussen horen willen. Want anders ben er nog een paar scootjes daarachter. Feiten is Jennewaard een beetje te volle naast al die scootjes gewoon. Nee, die had vrij. Die is de Zuidwesthoeken voorbij gegaan. Die had de boord-aan-boord positie verbrutsen. Dus die kennen er nou bij tussen. En nou draaien ze keurig achter elkaar om. Net om die tonnen heen. Net, ik zou zeggen, net ze draaien de wolm in, maar net de hut Akkerum. Want ja, zij laten net een gatje liggen, denk ik. Dit vind ik wel heel brutaal. Ken dit al eer? Doe nou. Akkerum zit op de kont van de Jouwer. En dat is, want in feite kende Jouwer hem, die hem een beetje beter onderhellen. Hier de gat helemaal dichtgooien kan. Maar een gewaagde manoeuvre die goed aanrent. Jennewaard op een derde plak. Hier hè. Zit er mooi bij, joh, het werk. En ik Auke de Groot. Zit er ook heel mooi bij. Ik nog net een heel fijn kampioenschap. We weten dat hij een heel soort skip die in had. Volle lichter maken. Hier ik wat meer hoopt dat het wat beter ging. Zo joeg zelf gewoon tweede weken. Dat gaan we liever. Nou, staren wie het ik nog net joeg heen, maar Docht wel blikken. joeg is wel mooi. Ja. En dan de achtervolgende groep. Ongeveer terug Huzum. Ja, ik een heel soort scootjes die heel wiet eromheen gaan had. En dat ben nog weer volle meer extra meters. Hier gaat Huzum Huzum gaat eromheen. als vijfde. Zet de draaien. In je voordeel van deze baan is wel dat wel de positie beter aan Jan Kist. Ja. Ja. We kunnen duidelijk aan water eerste, tweede treden. Nou, en eerst maar terugleiden. En sjoch, hoe Want vier dan je kerst links hield hij onderin, het, ja. hoe vier ze binnenhast bij die ton. Bij die Het tonnen. saffelen Ja. meer meters als deze scootjes maatje matten dan de koprenners. Ja, want je wil gewoon geen onvaringen hebben die tonnen. Zo. Nou, het lemmer een plakje vlein. Want de hele mannen zit ertussen. Nou ja, dan Ja. heeft lemmer eigenlijk net een plakje vlein. Maar kerst zien hoeveel les je daarvan Ja. herkennen. Ja. Maar ja, dus wedstrijd zien. Snitsjeren. Als achtste zit echt in de middenmoot. En daarachter de kampioen van vorig jaar. Het Jereveen. Waar hier vorig jaar ik eerste op een Hegemenmaar. En dan is het gebroekelijk dat ze het hier erop bij de routebespreking een fotolist krijgen, een schilderij. Dus dat kregen Sietse Brouwer van hem en ik. Akkerum is de eerste die de ongeval kiest. Want ontnoopt hij iedereen die slag op bakboord. En dat is Pieter Meter eigen. Dat hebben we hem dit hele kampioenschap dwars, jongen. Hè? Hield hij het weer de ongeval kiezen. Ja. En dat is mooi voor Jennewaard, want daardoor krijgt hij weer een gatje voor hem. En hier De Grausters. De Grausters, die maar maar dat- correct van jou het vertelde je. Ho. De mooiste door de... Ken dat. Had er de tonnen rekken. Want ik kan haast net voorstellen. Ja, ik liep met erin. Want je leest helemaal stil. Ja, dit ben dan ik manoeuvres
als het dan al je net jit en je wollen wat, dan ben je wat ontforceren. Ja, en dat rent in de regel net goed af. Het is met de Ljouwert is het echt helemaal neer op het stuit. Links in beeld zien we de Akkermers die slag maken. En onderin ben ik een aantal die voor het klap binnen. Maar ja, en als de Jouwer een keer vrije wien had, we weten dat dat schip heel het rennen kan. Maar ze matten erom te hard. Het is een van de grootste skippen. Ljouwert had de tonnen rekken. Draait een rondje. Die bezocht een gotje te vinden tussen de grauw en de tonnen. Ja, en dat maakt je bij de grauws dus net van. Nee. Dat gaat ze weer net. Dus Ljouwert nog een keer om die tonnen heen. En zit Langwaard er dan nog achterop is Langwaard dan nou Ljouwert voorbij. Dat moeten we... Want Langwaard weer laatste verzels omdat ze verkeerd starten weer. Hier de koprenner. De Jouwer. Mooi in de bakboordslag. Op Wijndijk die oren tonnen. Wat ik een cruiserek is. Dus zal ik even... Akkerman werd Roddewien. Het lijkt het toch dat hij hier onderin gunstiger is. Hij loopt heger. En de scootjes die dat allemaal zien, dat is onder de oren snits. Die krijgt hem daar ik ben mooier en komt heger op. Ja, er zit een dienstgifting in. Behoorlijk. Akkerman had het is niet correct in de gaten krijgen, want die is ik alweer Roddewien. We moeten natuurlijk nou het zonglas hebben. Dan moeten we om boei treien hinnen. En die moeten we stuurbord ronden. Dus mooi de klok mooi. Dus daar mag je even om denken. De tonnen loopt dus een paar 100 meter naar onderen. Akkerem hier. Dan moet je me beslist net hoe zielen. Want je moet het dan nog een keer Roddewien. Lemmer zet hem wel heel vier terug. Dan zien we er helemaal achterin. Maar... Jouwer lijkt nog altijd op de eerste plek. En Jenne Wout of Akkerem tweede. Ze matten wat dwam met de baan. Ze zeiden, met deze baan kennen we meer verrorie. Want de Jouwer ligt er gast in één keer op. Die maakt nou wel een lietsklapje mooitje. Vrij betiet. Wissel door Stuart. Ja, die is er haast in één klap hinnesield. Hè? Ja. Dus ja. Ja, dat is net de bedoeling. Het moet een cruiserek wezen. Ze moeten toch minimaal 2 slagen van. Nee, hij loopt er op het stuit echt net goed in de baan. Er moet wat gebeuren, want ik kon wel eens een beetje dreig uitpakken voor onder oren Lemmer die wat heger opzetten is. En ik, nou ja, Akkerem en Jenne Wout kan het beste in de gaten houden. Ja, daar is Akkerem er nog wel voor. Akkerem zit er nog voor, maar de afstand tussen de Jouwer en Akkerem is wel groter. Akkerem zit er nog voor, Jenne Wout zit er vlak achter. Ja. Akkerem moet dan een keer draaien. Ja, Jenne Wout laat binnenst. Ken Jenne Wout hem aan. Dat gaat lukken. En die heeft meer gewoon. Ja, die remt even. Dit Akkerem voorgaan. Had er jochten, nooit ertussen. Zullen we toch dat, nou ja, dat slagje ligt een voordeel hier. Nou zal echt de commissie Azen wel heel goed met die ton ontslepen gaan. En ja, dan kunnen we toch zeggen dat het een goede karwei staat om een zonglas erin te lezen. Want dat weer de uitdaging om een baan het verhoor te kennen. Ja, om net te kiezen voor de op- en nelbaan. De eerste fjouwer, die binnen weg. En Jouwer is los. Ja. Die had een behoorlijk godslijn. Nu is hem nog heel tijd op een 4e plek weer liep het. 5e. Vijfde, ja. vijfde, ja. Hier rechts de hele mannen die dus een valse start hier, maar gewoon mooi zielt. En de Lemmer liet het er wel mee aan te rekenen. Ze lezen heger en ze lezen de neerst. Dus zij moeten straks vooraan krijgen bij die tonnen. Maar ja, het kost het energie en moeite. En Ja.
Daar gaat Huzum om de tonnen heen. Op het 5e plak. Heel knap van Sandermeter. Mooi zien nog hele jonge bemanning ik. Alle mensen dit. Nou ja, er zijn maar een paar mensen mooi ondervinding het er aan boord. Het is echt een leerproces het er zijn in de oren naar dit kampioenschap. En nou even zien, daar komt Lemmer aan, daar komt helemaal aan. Snitsken die de voordeel, die is oer stuurboord. Ja, deze scootjes je maaien van dat die tonnen er net looit. Hier is er nou tro de wien, want dit is gewaagd van Snits. Ja, nee, die gooit hem al wat in de wien. Want de hele mannen die mat ik voor aan Jan en ze maaien ik terugzetten. Hè. Je maait gewoon tot aan de rand van de wedstrijd veel terugzetten. En dit is weer gunstig voor Lemmer. Want Snits komt het op. De Lemmer. En daar hebben we Grauw ik alweer in beeld. Jereveen als eerste nog. Die Ja. laat hegen. Snits die... Hoe beziek je de voordeel, maar op die het in de wien. En dan kan het slagje wel gunstig wezen. Maar jij komt wel op stuurboord aan. En je kan bijvoorbeeld Jereveen, die kan gewoon heel makkelijk daar in dat gat draaien. Jereveen gaat er nou omheen als jochende. Ja, en dan telst voor de... Ja, Oei, ik tel, de hele mannen nog maar mooi. ik want tel hoor- hem maar gewoon even mooi. Ja. Hier de Grauwsters die binnen een paar plakjes opscoot. Gaan nou eens zien om die tonnen heen. Vlak daarachter Drachten. Als alles om de tonnen. Dan ben ik alweer bij de achterrij van dit veld. Nou, op het thuiswetter gaat het nog net. Heel fantastisch mooi wat zijn. 12e in de wedstrijd. Langwaar tredje. En dan moet jou het veertje wezen. En dan is jou het fietje, want die moesten die tonnen opnieuw ronden. Ja, wat zijn lui dus op een 12e plak, wil ze dat het heel iets zo goed ging maar wat zijn. En ja, zond Klaas van der Meulen skipper is, zitten ze eigenlijk altijd wat in het rjochter rietje, in de dubbele cijfers zelfs. En dat is net het plak des zittenwost. Van der Meulen zei dus ik in een interview dat hij de zelfs hoe tocht het om ermee op te houden, het er net dien. En dit hier gaat het volle beter en dat viel ik hartstikke lekker. Klaas van der Meulen. Ja, we hebben natuurlijk hier altijd achterom sukkelen en je doet nou een beetje mooi. Ja, dat voor jezelf, voor de ploeg is dat natuurlijk al wel fantastisch, want je had een heel hoog gevoel in de buik. Maar ik dan zou je hier rondrennen en eerst met de ploeg bij we Tieten geweest en daarna hebben we hier in het plein geweest. En als je dat verneem je dat onder de meesten, onder een vriend, familie, dorpsgenoten, dat is wel fantastisch. Ja, beneemt dat dan ook nog? Zien de ploeg van, nou ja jongens, weet dat dit net vanzelfsprekend is? Ja, absoluut. Maar daarom vind ik het ook heel mooi dat eigenlijk nagenoeg iedereen uit het dorp bij komt. Of komt uit het dorp bij, om het zo netjes te is dat ze krijgen buiten, we zijn wij. Maar dat hij gewoon uit het dorp bij is. En dat ben ik heel trots op, want dat is een beetje de doelstelling. Is de verklaring voor je succes de hielen naar je ploeg of minder meer factoren? Nee, het is voornamelijk dat we geïnvesteerd hebben in de ploeg. Dus er ben natuurlijk na en bij kom. Er is meer zielkunde aan boord kom. En dat doet voor mij verduurt, want ik heb volle meer mijn focus puur op het sturen, op het skipperen. En daardoor wordt het voor mij een stuk rustiger, makkelijker om het zo te zeggen. Die is toch eigenlijk de organiseren te volle zaken nog bij, dus maar naast het skipperen. Ja, samen met een beetje beginnen. En dat hebben we nou maandelijk op besputsen. Hoe kunnen we dat dan? En dat gaat, ja, wat ik zeg, je hebt een heel hoog gevoel van hoe en dan viel je jezelf ook oorzer. En dan kan je ook makkelijker schakelen. En dan is het alles, is trek of je het in de stroom in. En het gaat nou een beetje met de stroom mooi. En dat is wel fijn. Nou, dat
Kan ik me voorstellen dat dat lekker veel is. Hij zal nou weer wat minder gevoelens hebben, want ze zitten krijgt op het eigen wetter wol in de achterruin. Ze krijgen als tolfde om die hege tonnen heen. Wil ze dat de eerste alweer de onderste tonnen ronden hebben. En dan zien we dat de jouwer nog altijd op kop luidt. Dat Akkeren met tweede plak weer rondpakt heeft. En dat Jennewoud tweede is. En dat de Zuidwesthoeken als vierde om die tonnen gaan is. En het lijkt mij, ik zat daar, dat Huzum dichterbij kwam is. Dat Huzum nou dichter op de Zuidwesthoeken zit als ze krijgt. Huzum is vijfde. En dan krijg ik een correctie terug. En dat is maar mooi. Het blijkt dat hele mannen net te betiet weer. Maar doseerste toch ik. Ik bedoel, de win-2-noemers die omheen gehouden werden. Misschien weer dat even een foutje. Ik weet het net. Maar we krijgen er toch dat de hele mannen net te betiet weer. Ah. Dus Nou, dat dan is het voor u zitten ze- zeker makkelijker. En dan zitten ze mooi in de wedstrijd, want ze lezen op een zonder plak. Dat praten steekt makkelijker. Want, en ik Absoluut. mooi voor de hele mannen. Maar ik meen het toch echt dat ik 2 noemers zeg. En dan kunnen we dat misschien nog wel eens een keer weer romsjen. Maar dat ken ik een foutje wist. Had ik meen te doen met treien en Jochen omheen gegaan. Maar het blijkt er dus alleen nog noemen Jochen Langwaar. En die is op nij starten. En nog een keer, de hele mannen is gewoon reglementair starten. Nou, dat is mooi voor Lodewijk Meter en Simon. Want dan zitten ze lekker in de wedstrijd, Joort. Mooi in het middenveld. Daar ben we nou zo'n beetje onkomen hè, bij deze tonnenronding. Lemmer die nou... Niet eromheen gaat. Dan komt hij helemaal daarachter. En dan zit Snits daarachter. Ja, En Snits daarachter. nou, dit zielt een stuk noffelijker. En dan zie ik naast Lodewijk Meter, daar zit die man in dat rede jaske, dat is Alco Reinga. De adviseur deze weekend even bij Lodewijk Meter. Zit hij er in Elsterdam? Nou, het weer eens helemaal net de bedoeling dat hij daar zit zo, maar hij weer bij de lotting in Grauw. En Lodewijk die zeggen, mensen hier even een praatje en die vregen van, heeft ik wat te dwan deze weekend? Dus Nou. er is voor Dijk nog hoop, Geertje. Dat is Waar gewoon eens een wit, keer waar 2 wit. weken maaiselijk Ja. kerst. Ik denk net dat ze een heel soort om mij zullen. Maar Alco Reinga zelfs wel, het vroegere Skipper West op het Jereveen. En zijn broer op het jouwste scootje en af en toe de jouwste haar, die zullen helemaal mooi voorin. Ja. En die ze- zorgen we hier nou al op alleen nog dat lietse witte streepje links in beeld, terug op die tonnen komen. Dat win de jouwste die mooi gat. En Grauw, die zullen we hier op een kont. Ja, de wien is ik weer wat aannaam. En dan wordt het alleen maar lastiger. Benijd dat er ik nog wat spanning in de baan komt. Want we zullen nou eens al hier dezelfde slagmaatje. Ja. Dus behalve Grauw. En Grauw Grauw gaat is daar daar helemaal al rechts, als eerste Trodewing in dadelijk. Die kiest ongeval. Ja, Had dat ik zal wel. hem ik net zinnen, want hij lijkt op het ziende plak. En is natuurlijk de nummer 1 in het klassement. En hij kan hem dat eens net veroorloven om een minnenwedstrijd erbij te hebben. Want dan krijgt hij er in één keer een bakpunten bij. Hier, hè. Maar ik Wat zijn. Hij hing het onder het helmhout. Dat is soms best zwier, hè, Elke? Ja, en er is nou net een heel soort wien. Maar wat je zegt het wel eens vaak als het zo'n heekse hoeken makken worden mat. Vaak vanuit vader wien in één keer omheen. Dat dan ik wel even de adviseur even mooi leunt. Even mooi Hij helpt. helpt. Nou, Ja. je ziet wel dat Johannes Dikkelhast met litten kennen ze nou dan even het handje op het helmhout te doen. Ja, nou is het gewoon een kwestie van coachen. Lijkt het niet dreig, had je altijd skipperwest hebben en dan had je... Het is een totaal orenrol. Absoluut. Het is, Ja, hier de jouwer weer. Bij de bopperste tonnen, daar hebben we echt in een route heen. Hier. En bij de jouwer, dat is misschien ik nog wel aardig om eens eventjes te vermelden. Daar hielden we altijd als adviseur Bind Kramer aan boord. Maar Bind is ziek. Die
nou ja, die zielt misschien wel mooi, maar net echt in een hele actieve rol. En zijn dochter, Roelie Kramer, die heeft dat doorgenomen. Dus die zit naast Rinus de Jong op het achterdek en is derde adviseur. Grauw, de leider in het klassement, zielt Joert achter in de wedstrijd. Op een 10e plak. Maar is in een onval gaan. Nou, de verwarring is al om. Van de ene kant jaren we dat de hele mannen wel vals is te horen net. Dus wij houden u nou maar even neutraal. We gaan hem alle kanten uitslingeren. Excuses daarvoor. Maar we zullen het straks bij de finish. Want hoe weet je wanneer je vals bent of net? Wil je afsketten of wil je net afsketten? Dus nou, daar maar op wachtje. De wedstrijd is aan de gang en daar zien we de jouwer al mooi voorsprong. En Akrum die neemt afstand van Jenne Woord. En Jenne Woord vervolgens weer van de Zuidwesthoeken. Daar ontstaan wat gruttere romtes. Ontstaan wat gaten. De jouwer liet het ik echt wel los te komen. Eerder de vakkeloert erin. En daar is de vrouw van de getal. Ja. Wat is ontnota jouwer hun heegste klassering geweest? De jouwer, nou ja, ze hebben treden west. Bij Jenne Woord wien ze treden. En zesde bij Terhenne. En nee, ik tel verkeerd. Even zien. Ze hebben treden west. Bij Jenne Woord, wie dat? Nou ja, dat ben dan nog starten op noemer. Ja. Maar de vliegende start, nota ben ze er nog net echt bij geweest. Nee, zesde op Terhenne en vijfde op Langwaar. Dus dan zit je net echt in de achterrijn, maar ik net echt in de voorrijn. Dat is echt middenmoord. Ziende op Staren. Ja. Ja. Mooi om te zien dat er nou even weer wat orenskoetjes Ja. waarin zitten. Dat maakt het alleen nog maar mooier en spannender. Daar zullen we achter de grauwstes achter Akrum Delziel. En dan is het heel nieuwsgierig als de onvalslag die zij dien haar gunstig uitpakt als net. Voor eerst liep het nog net zo gunstig. Maar je mat er wat. Maar stel dat het absoluut ongunstig is en je bedaart je nog verder niet achter. Dat zou ik nog kennen, hè? Cecile voor het kampioenschap. En dan wordt dat de oortrek. We hadden al even jij neemt. Hun minste wedstrijd is ik al 10 punten. Ja. Als ze daar achterin eindigen, Joert, 11e, 12e, 3e, 4e, ja, dan krijgen ze er 10 punten bij. En dan wordt het dadelijk weer heel spannend in het klassement. Voor het klassement is Joert een hele interessante wedstrijd. Heel interessant, zeker omdat Akrum dus op de tweede plak zielt. En Jenne Woord zit voorin. Dus dat... Het zou mooi zijn dat alleen maar ik nog een beetje dan naar voren schouwen ken. Dan wordt het nog spannender. Ja, want we gaan geen varkaren om het maar te Nee. zeggen. We horen van spannende wedstrijden. En wat zou het mooi wezen dat we op Grauw of op Snits op de laatste wedstrijd weer een aantal titelkandidaten hebben die dat dwang kennen. Achterop bij de kont van de Grauwsters. Die het nog altijd achter het Jereveen zitten. Dus ze hebben net een plakje in Heliken. De hele morgen gaat nou om de tonnen. Snits is er al omheen. Dan het Snits een plakje won. Snits een goede slag maken. Ja. En dan is En ik, als- Jereveen, Ja, ik komt net naar voren, Net hè? niet voren. Nee, dat is toch bijzonder. Nou zitten er ook geen pannenkoeken voor hem, maar in de regel zeggen we dat wel eens. En dat geldt ik voor Grauw. Ja, wat een mindere start, even een paar klappen en dan dan winnen lijnen ze weer bij Ja. de top. Ja. Nee, dat zit- zien we nou net bij Jereveen en ik net bij Grauw. Zit ik net echt in deze baan. Maar ja, we zullen Snits dat nou wel doen. Die pakt weer 2 skippen. Grauw gaat er nou omheen. Nog altijd op dat ziende plakje.
En Drachten komt erachteraan. Dan verloor het er net een heel soort in die volgwater. Alleen nog snits. Het een plakje pakt. Is de hele man voorbij gaan. En achter Drachten zullen we nou toch nevens mij lang war. Dit is lang waar nevens mij. Ja, en wat Langwaar gaat hier om de tonnen heen. Dan het Langwaar het ik een plakje pakt. En wat wel aardig is, wij hebben natuurlijk een paar boordjes op het wetter. Uw radioboordje, maar de radioverslagjouwers die zit op het wedstrijdwetter. En in dat boordje zit Jaap Jongsma. Hij was nog adviseur bij het Heerenveen vorig jaar bij het kampioenskoetsje. Het toons die ik mooi was als adviseur. En is Joert dus analist en zaakkundige bij u op het wetter. We kunnen eventjes mooi in praten. Goedemiddag Jaap. Hey, goeiedag. Ja, ik vertel, krijg heeft altijd adviseur West. Is dat nou een hele wichtige rol? Nou, als je deze wedstrijd bezorgt op dit moment en verslaan en mij, dan komt er wel heel wat bekend. Want het is ingewikkeld. De wien die gaat, zoals vanmorgen al zei, die zwabbert heen en weer. Nou, dat doet dat ik echt gaat het heen en weer. En we zorgen dat de commissie de hand vol heeft om de baan er goed in te lezen. En dat houdt voor de adviseurs en voor de mensen die wat adviseren mij houdt in dat je steeds met de schakelen tot de verhoorde omstandigheden. Dus inderdaad, er wordt gewoon beroep op de meesten die in. Ja. En hoe doet dat dan, Jaap? Dan sta je achterop en dan zie je de hele tijd om die heen om te zien waar de vlaagjes zitten en hoe die wien draait? Ja, nou ja, de skipper die houdt het schip wel op gang. En dat is dan een uitspraak die je meidje. En dan inderdaad wat zeist. Je zit de hele tijd naar de wind te koekeloeren van... Ja, we hebben lezen de buien. Hoe waaien de vlaggen van de volgvloot naast de route. En dan kun je mooi zien. Dan kun je een heleboel informatie uithalen. Je zonne wordt even naar een wienmolen. Dat je bepaalde skiftingen die eraan komen, dat je die op die joggen. En probeer ik in de wienbaan te bloeien, waar de meeste druk zit. No? Ja. En als nou even naar deze wedstrijd just, we hier krijgen even hoe Heerenveen, die zit net heel bot verhoorn op een joggende plakje. En het liep het net een slagje om naar voren te komen. Hoe kan dat toch? Ja, nou ja, dat is een beetje inherent aan het Songlass gebeuren. Dan zijn de rakken redelijk bepaald. En het jammerlijke is dat die weer wat noordwestelijk worden is. Dus dat de baan sneller worden is, maar wel wat breder. Dus dan binnen de meeste slagen binnen eigenlijk al bepaald. En terwijl we dit zitten door het Heerenveen het een gijp dienen om even bij het veld wijd te rijden. En die komt je over uw bakboord heen. Maar dan is eigenlijk het peloton wordt eigenlijk uit elkaar direct tot zo'n Songlass. En dan als je in de middenstuk zit, in de middenvoort, dan is het extra moeilijk. De voorsten zijn dan wat in het voordeel. Ja, het is heel dreig om naar voren te skarrelen met Sambaan en Sokkewien. Klopt. Ja. Nou, dan dank voor deze informatie, Jaap. En bloed erbij, succes en houd goed in de gaten wat er gebeurt. Jaap Jongsma dus. Hij docht het verslag van de radio bij u bij Omroep Friesland. En kon ik even inbrekken bij u in dit televisieprogramma. Wij zeggen, krijgt de jouwer op een kont. Zeggen ik een dame met een mooie hinsterstut achterop zitten. Dat is dus Roelie Kramer, de adviseur van Rinus de Jong. Nou. Ja, dan gaan wij je al wat verward met de start en waar het betiet is of net. Maar we zorgen even weer waarom naar de start en naar de bordjes. Want ik ben net altijd heel scherp, maar ik meen de wol dat ik dat goed zie hier. Nou, let we zien. Daar gaan zo de lijn. En dan hebben we hier het startskip. En nummer 3. Dan duidelijk een nummer 3 omheen. Maar die wordt ik nu onder drukt weer. En dan komt nummer 9. Ja. Zou die nu onder een drukt worden? Ja, om te zeggen van, dit is verkeerd. Dat zou kennen, ja. Dat zou kennen. Maar ja, dat is dus logisch dat wij hier wat in betiezing binnen. Ja.
Ondertussen, bij Huzum, gaat de zinnen al een beetje schien. De jas komt los. De jas komt los, de zinnen op de kop. En ja, zeker weer geweldig, Joert. 5e plakje. Hier Akron. 2e plakje. 3e Jennewoud. 3e plakje. En dan is de hele mannen die is behoorlijk eruit van. Want hierachter sjuggen we dan al Auke de Groot. Ja, en wat we tijdens het beteken maar Jaap Jongs maar net melden kunnen hebben, maar wat wel in beeld wie is dat wat zijn het laatste plakje oernomen het. Nou, het is heel sneu, Dat Joert. is heel sneu op het eigen wetter. Wil zat het dan correct zo goed gaat, heel tijd. En dan de dag dat je op je eigen wetter ziet, dan wordt het blijkbaar net. Want ze lezen op het laatste plak nou. Het is heel fijn dat we even schakelen kennen naar de meesten op het wetter. Want ja, mensen weten het misschien net. Wij zitten hier gewoon in een hokje onder in een baggerskip. Hè? En wij hebben hier al hier camera's voor ons. Maar wij vielen net de druk en ik net de windskiftingen die de radiomeesken op het wetter vol. Want die zitten in een bootje en die zitten onder die scootjes in de wind. En ja, die kennen dan heel mooi nauwkeurig zien wat de waarsomstandigheden, hoe die verhoren, hoe de windskiftingen binnen. En die informatie is natuurlijk heel wichtig. Hier komt grauw. Die gaat Drachten dan denk ik. Jereveen voorbij, die gaat Jereveen voorbij. Dan schouwen ze 1 plakje op. Als ze hier de Jereveen pakken, dan ben ze 1 plakje opschouwd. Dat is ik alweer een psychologische tik voor Ja, de Gerben ja, van ja. Manen. Dat ze gewoon qua snelheid en qua tactiek de grauwsters net horen kennen. Hier, nou dan. En Wat we grauw opschreeuwen nou op het 9e plakje en Jereveen op het 10e plakje. En door wij te zeggen dat we Jereveen eens nou waskrassen kennen voor als Nou om ja, zijn titel te verdedigen. dat door ik wil te zeggen. Want ze hebben al eens een keer een 9e plakje vinden en een 12e plakje. Dat is de oude ontnota. En ze lezen noodziende. Dus ze krijgen gewoon niet 10 punten erbij. En dan zit wel een hele eind van die bopperste plakken ouw. En daar binnen ik nog een stikker wat oren, maar een heel soort minder punten. Het is ik net iemand die het voorbij maakt, dus ja, ik door het ik te zeggen. Sneu, maar ja, dat is wedstrijdziel. Ja, en het is wat het is. De Oeraltus, het scootje van de Jouwer. Prachtige namen vind ik dat ik altijd. Ja, hele mooie namen. Ik kan een mooi vestkoel maken. Ja. Pieter Wilkes. En ja, Oeraltus, maar vooral op wat zijn, Joet. Ja, de tussen staan in de wedstrijd. De Jouwer dus op kop. En ik een mooi gat, maar de nummer 2 Akrum. 3 is Jennewoud, 4 is Huzum en 5 is de Zuidwesthoeken. Want Huzum is dus de Zuidwesthoeken voorbij. Dus we zien ze nou en dan toch een lietse wisseling in dat veld. Dat zou voor Huzum heel fantastisch wezen als ze op dit plakje horen kennen. En ik Jereveen hier links in beeld, die liet het er net bij zitten. Beziekert ik wat. En misschien gaan ze u jet en zeggen wat ze hier beleven. Ik bedoel, wij gaan ervoor. En zij, ja, daar gaan ze een mooie wind, behoorlijk heeg. Zij klappen uit de vloot waaien en een stuurbootslag. En we zeggen nou de oren dat ik al hier dwan. Want we gaan nou weer op boei 3 on. Ja. Die komen we nou, Die ronden wat we we- nou voor de 12e keer. Ja, stuurboord moet hier rond worden. Dus die tonnen maar de gele pet met bakboord en deze met stuurboord. Maar de Jouwer zullen we net weer, Joet. Dat Het is denk een ik net. schip wat gewoon, als het romte had, als het gang had, het net van de hechte hamaat, maar gewoon van rom en hutziel. Dat heb ik in het verleden ik wel jongen. En zij bouwen echt hun voorsprong uit, hè. Ja, die wordt alleen maar grutter.
De strijd om plak nummer 2 is nog wel volop dwaande. Ja, als je Guze me zeggen, er is even maar bemoeien. Die gaat er gewoon brutaal tussen. Ja, laat er wel onder. Maar, maar toch, zak het net al. Nee, doch gewoon mooi. Sander Meter. De concentratie op zijn gezicht. En ik. Hij weer vooral Johannes achterop grutsk op hoe hij het skip in Starem onder de praat houden. En dan denk je, wat is onder de praat horen, maar mooi dat lichter waar, dan moet je heel goed sturen kennen. En hij en geen één keer stilvallen en dat die er op Starem is geweldig. Ken die oude de ton aan. Ja, dat is de vraag nou even. Ik al Mats een slagje maatje Ja. is nog net zo slim, maar want de oren die zitten nog leger. Maar als Malgelly dan is het god gigantisch. Nou, ze krijgen mooi, er zit meer druk op. Ik denk dat ze mannen kennen. En dat was maar een opjetterke. En als die massa in beweging is van het grutterskip, vooral van de jousters, want die hebben van de grutste scootjes. Dan drukt die massa wel erop, maar ze hoeven het in zijn opjetter te maken. Nee, ze kennen samen hinnen. En De jouwer. die daarachter lezen, die mat al hier nog een slag. Nou, wat zil dit? Ik 5-4 voor Rinus de Jong. Want we hier nog constateert dat het ontnota nog net heel fantastisch gaat. Wil ze het ze vorig jaar zo mooi treden eindigen op het scafotkamer in het eindklassement. Daarachter de Lemsters, Jes Zuidwesthoek. Lemmer komt er ik nog net echt bij. Zo, daar verwacht je van dat die wel vanzelf zet ze er ongeval in. Maar de snelheid die we van de weekend jongen eind skip, die gaan ze nou nog net echt. Of het moet terug de wat mindere slagen komen. Dat is wel een groot god. Het is wel heel nieuwsgierig vind ik hier om te zien hoe dat nou komt. Maar de noemen ze 2, 3 en 4. Akram weer twadde. Maar kan die dat plakje horen? Hier in de Lemsters. En Akram zullen we hier omkomen. Rechts in beeld, het witte scootje. Ken die de tonnen om. Dan zullen ze op het tweede plak blijven. Schutter in Trapie. Hier een Lemmer. Lemmer. Die vindt nog ietsje meer ondersteuning bij de Zuidwesthoeken. Ja. Maar Komt. ze lezen nog de hele tijd op een 6e plak. Dus ze gaan nog geen plakjes woen. Ja, een wat dochterslagje. En dat zal Akram, denk ik, maar als Ja. ik het nou zo of ze moet hem wel heel mooi nog krijgen. Zoals het nou besjust, kennen ze hem net om. Zil nog een slagje op Hellimatten. En waar is dan Het Husum nou? liep erop dat ze het maar een opstekker vullen, want oors. Ja, oors dan hier zo Geermatten. Zat dicht bij het. Ja, hij ziet het. Beziekert het. Want als dat slaagt, maar het is wel een hele. En dan Wie volgens idee, hè? wel stil, ja. En dan komt Jenne Water achter al waarom en ja, die luidt nou die mat nog een keer terug in. Oei. Er zit net zo volle gang maar hier. Nou ja, de gong zit er nog in en het gaat keurig. En daar toch, ja, maatje ze natuurlijk vol in de meters, maar qua snelheid gaat het ik net. Die gaat hut achteruit. Husum zak het nooit voor. Ja. Hè? Er is goed met daar, die luidt niet Ja, die lui krijgt nog verder, maar nou niet meer. Snits en Lemmer klop je op het door. Janne Woud gaat er nou omheen en dan komt de Zuidwesthoeken. En Snits en de Lemmer die schouwen naar voren daar. De Zuidwesthoeken die had ik mooi vlooitje. Hè? Houke de Groot. Draait nou als vierde ton.
En wordt het dan de Lemmer? Als vijfde? Ik denk het al. Ja, en Hier dan- ben die Lemsters. Daar zit hij er toch ik weer bij, hè? Ja, dan had Huzum toch wel echt een soort verleden, Ja. dit slagje. En de Lemsters zitten er in elk geval weer bij. Want het groepje Jennewaard, Zuidwesthoeken en Akkerum, dat zit mooi Lemmer hier daarachter. Zit heel deun op elkaar. Ja, dat is nog net bezield. En Snit zit er ook nog weer bij. Snit zit erbij, tje, en Huzum die mag Ja, nog een keer draaien. ja, Die dit- verliest hier echt een soort plangen. En dat is schande. Maar dat zal ik de onervarenheid wijzen. Snits het- komt er aan. Het lijkt ik dat de wiener nou al Die kiet er wat uit. wat uit te zakje. Die kiet er wat uit. Wil ze dat net een versissing weer? En ondertussen hebben we een goed oren ontzien. Huzum no son. Rustig blijven, kan gebeuren. Ja, en dan de rest van de vloot. Waar ben de grauwsters? We zijn de grauwsters. Hier is Jereveen. Ja, die grauw is de hele tijd nog Jereveen voorbij. Dit is Drachten, ligt het meeste daar. Dit nou om een tonne gaat. Dan heeft hij een aardig wat scootjes zien hellen. Waaronder een aantal kampioen. Absoluut, want ze winnen halfde, maar we schreeuwen nu op nummer 8. En ik de hele man, hè. Karelt dan nog mooi als tweede draagste scootje. Als nummer 9, denk Als ik. nummer 9, om de tonnen. Om de tonnen. En dan is hebben we toch Grauw- nog een heel soort wisselingen, joh. En dan is Grauw toch weer afzakken. Hè, want Grauw weer ze krijgt niet gewoon. En dat moeten we toch een beetje in de gaten houden, want het is de leider in het klassement. En dan zullen we toch een beetje wat vliet meer ik baden. Hè? Als ze dan bij de start goed zitten, dan wie het goed. Maar dan hebben ze net de macht van oren hier. Van als het dan eens een beetje minder staat wie om vlot naar voren te gaan. Ja, en het is wordt voor hun een drege wedstrijd. Want daar komt Jereveen over aan. Hoe bakboord. Kan ze dat vertellen? Nou, Nou, nee, ze draaien al. Ze draaien al. En dan maak je deze twee de kampioenen, Ja. de regerend kampioen en de achtvoudig kampioen. Ja, een mooie strijd van. Marine heeft er een. Wol in het achterveld. En nou dit is tactisch wat Jereveen, en dat zien we net zo vaak. Ze zielen een beetje terug op het tonnen. En dat mag gewoon, het is reglementair. Om echt Grauw even in een smarrige windel te zetten. En ik door te zeggen, dit is de hand van bouwmeester. Heel vaak zullen ze van zeggen van ja, jongen, kan je toch om die tonnen heen? Ja, maar de bopperste tonnen mag je wedstrijd technisch doen dat die er net looit. Dus zij mochten gewoon Grauw steeds maar helemaal voortbrengen als ze dat worden. En dit weer gewoon echt even een tactisch slagje. Even helemaal just het. Ja. Ze even helemaal stillezen. Want als to wat de petit draait, dan kan Grauw ik weer snel op gang komen. En dan haast ze achter die. Of Ja. boppen die. Laat ik het zo zeggen. En dan is het nog net van zo. En dat is wel even een heel leuk Hele mooie. titanige vechtje. Tussen echte wedstrijdzielers. Ja. Daar moet het de hand omheen. Nou, en Dosiders, dat is de hand van bouwmeester. Dat Tinksto. En dat zou het beste saverse kennen. Want hij is natuurlijk adviseur geworden op het scootje van Jereveen. Roelof Bouwmeester. Broer van Marit, dus tweevoudig Olympisch kampioen. Het ik haar coach west. Het ik bij u bij de omroep zakkundig analist west. Maar nou dus mooi zielen bij het Jereveen.
En van de morgen vregen Andor aan hem hoe dat voldocht. Ja, ik vind het fantastisch. Ja, ik voel het mooi om het commentaar te Jan, want dan is juist van boeten wat er gebeurt, krijg je alle verhalen mooi. Maar nou om weer echt onderdeel van de wedstrijd te wezen en die spanning van winnen, verliezen, ja, dat is echt wel mooi te maken. Echt leuk. Ja, leuke reis als commentaar, Jan. Eigenlijk wel. Dus als volgend hier solliciteren was. Nee, ja, het is gewoon dat wedstrijdaspect krijg je volle meer mooi. Bij het commentaar is natuurlijk beschouwen wat je zegt en een beetje mooi nemen in de keuzes en probeer je het publiek voor te stellen wat voor keuzes er mooi willen maken. Maar ik hier net een voorkeur voor wat goed uitpakt of net. En nou wel. Nou maak ik een keusmaatje en dan krijg ik het resultaat ik presenteer. Dus die spanning en die emotie op zijn dag is volle intenser dan het alleen maar te aanschouwen natuurlijk. En hoe reflecteert Nota op hoe dat gaat? Heel behoorlijk. Eigenlijk heel goed, om eerlijk te wezen. En de resultaten liggen er net zo in. Dus in Grauw hebben we natuurlijk een akkefietje, hebben we roentje draait. Dat kost een heel soort. Veenhoop hebben we heel goed shield. Maar zie je het echt een beetje chin. En daarna hebben we eigenlijk een heel soort goede wedstrijden in. Dus we zijn wat voorzichtig. Dus, maar ik ben wel blij met wat we doen. Dus eigenlijk ben ik heel positief tot nota. Ja, die eerste dagen die ben moeilijk, dat we vliegen hier extra voor het veen. Kom je nou in de wedstrijd het Veenster scootje gewoon wat beter bij zijn kind? Nee, dat weet ik net. Nee, ik denk dat dat wel mooi valt. Het is gewoon... je hebt natuurlijk maar die lotting heeft een heel hoog aspect. Dat is voor- en achterom beginst. Dus dat net vrij starten, dat is een moeilijke. Dat is voor mij ook moeilijk, dat is helemaal mij. En wat we nu wel krijgen is dat we wat meer rond te gaan en we kunnen wat meer eigen keuzes maken. Ik denk wel dat we snel gaan. Dus in dat opzicht komt het wel wat meer tot de rug dat we een beetje de vrijheid hebben. Ja, aan de andere kant, je moet gewoon van die lijn komen. Je moet goede keuzes maken. Dus het is net zozeer dat het nou volle makkelijker wordt dan die eerste weken, denk ik. Roelof Bouwmeester, adviseur bij het Jervin. Nou ja, deze wedstrijd gaat het nog net fantastisch. Ze krijgen wel een hele mooie manoeuvre bij ze grauw pakken, maar ze zitten nog steeds wel wat in de achterruim op plak, noem het zien. En nou ja, we zullen zien dat ze nog wat naar voren scharrelen kennen. Op het... Jasper Visser, Is Jasper de Visser? nummer 2 in het klassement. Ja, die slacht een mooie slag hier, hè. Leidt nou vijfde. Achter de Zuidwesthoeken nog. Ze krijgen als vierde om de tonnengang. Daarvoor Jennewoud, Akrum en daar echt wel een god de Jouwer op plak nummer 1. Maar Jasper Visser dus vijfde. En dit is dan de nummer 6 in de wedstrijd. Dat is het Snitse scootje van Jappie Visser, zijn neef. En dan zuren we dat Jasper gelijk een onval, een klap tenminste naar het bakboord maakt. Uit die vloer het waai. Wil Snits trots zet. In dezelfde lijn dat de Jouwer, Akrum, Jennewoud, Starem. Daar zit geen variatie in. Dus ja, die scootjes die dan... De onvalkiers die horen we altijd in de gaten. Van hoe komt dat dan als bij de bopperste ton uit. En dan maar we er alleen maar even in de gaten horen. Ja, wils dat wij nou van het wetter al jaren dat er ook bij de scootjes zelfs wel wat betiezing is hoe die start. En wij hebben in het begin zijn van Langwaardvals en de hele Moannevals. Want we zeggen een nummer 3 en een nummer 9 omheen gehouden. Ze krijgen in de herhaling hebben schenken dat die treien ik heel goed wennen onder een drukt waren. Maar ik, Andries Brouwer van Langwaard, die raap krijgt na het startskip van waarom wij vals en de halve maan niet. Dus Ja. ik invloed is de betiezing en misschien ik wel een beetje lilkes hoe dat gongs krijgt bij die start. Ja, aan de andere kant snap ik dat net. Want ik bedoel, ja, stoten betiet best een oor wel of net. Gaat niks met een oor te maken. Nee, hij weer vals. En dat hij weet weer ik ook. vals. En Ja. ik denk dat ze even een verkeerd. flater kan maken gaan met boert. En dan just ik hoe krek dat komt. Hè? Nou ja. Want ik bedoel, voor hetzelfde keer het helemaal waarom. Het is maar goed dat ze net nieuws luisteren. Want wij hebben een hele wedstrijd zijn dat ze vals werden. Maar en dan is juist hoe ja, de communicatie op dat skip, hoe belangrijk dat is. Hier is de hele mannen. Maar de Tour van Spanburg op achtergrond.
En ze zien er gewoon hartstikke goed erop. Ze zit er mooi bij. Ze Ja, hebben wel wat aanzakken, maar... Zakje wat naar achter. Ja, want ze helpen seks de plaklijn en ze lezen nou niet. Ja, de Veen die had even een hele mooi grauw slijn. En het voordeel ervan is dat ze er gewoon nou hun eigen slag kiezen kennen. En dan hebben we daar de jouwer op de achtergrond. En dat is net het scootje, maar het plakt de jouwer. Want die lezen nog de hele tijd 4 voorop. En we zien nu alle supporters op de Indiek, zoals het je dan niet bij wat zijn. We zielen op het hegeme maar. Want wat zijn zelfs loopt net onder, maar het is best nog wel eentje varen hier van de hegeme maar die loopt. Voor alle Friesen is dat bekend natuurlijk tussen de Slettemermaar en de Hegemaring. Wat zijn. Sander Meter. En de concentratie, hè, dat is juist dan toch op... als we de camera staan, dat je de skipper mooi in het gezicht zien kennen, dan zie je die concentratie op het gezicht. En ik zie nou in het beeld dat we hier hebben dat het startskip, finishskip on het varen is. Want we zijn goed oorloeren op het varen. Nou, we zijn wat letter starten, hè? Dus, ja. Een liedsoorloer. Ja, nou ja. Een dik oeren. Het is altijd hetzelfde van mooi de wien. Is het een liedse 4 of een dikke 4? Ja, je weet het nooit. Het is juist een rommetraaien qua wienkracht. Ja. Echt wisselend. Ik denk dat er wel een fjouwer in zitten het aan het begin van de wedstrijd. Ja, zeker. We starten en toen zeggen we de bui en alle mensen hun ranjasjes onderloeken. En ondertussen is de zinnenjerk begon te schieten. En mooi namen daar voor het jouwste scootje, want die lezen er een hele eind uit. Dus je we nou links, hier bij de bopperste tonnen. Ja, die moest even nog een klapje op Helly. Die kwam net in één keer om. Maar ja, daar heb ik alle ruimte voor, want ze lezen er een hele eind uit. Dus dat is net heel slim. Maar ze kennen nou waarom die tonnen mooi uit de gele pet. Is wel even nieuwsgierig om te zien hoe 4 hun voorsprong uitbouwd is. Want die wordt grutter en grutter. Ja, dat krijgt natuurlijk ook omdat die oren toch mal in gevecht binnen. En de jouwer heeft er niet mooi te krijgen, dus die kan gewoon lekker die slagen kiezen. Wil dat de oren niet om de orenskoetsjes te tinken matten. Lemmer hier een volslag dien. Die zorgen we hier nou op de kont. Zuidwesthoeken gaat er Troddewien. En dan ik dat op zich net heel verkeerd uit te pakken. Nee. En Jenne Woord, is die nou weer Akrum voorbij? Dat lijkt het wel zo. Dan hebben we hier toch nog wel wat wisselingen. Ja, ze lezen zelfs Heger. Jenne Woord en Akrum, dat zou weer wisselen wezen. Ja, ik door te zeggen, Jenne Woord is Akrum voorbij. Want Akrum die ken Jenne Woord. Ja, die naar de tonnen, ze hoeven maar eens niet om, want ja, ze moeten de bakboot hem heen. Ja, ze moeten de bakboot. Bakboot hem heen, dus ik ken Jenne Woord de tonnen. En Akrum, ja, die krijgt een wat smarrige wien van Jenne Woord. En hoe komt het dan met de Zuidwesthoeken? Want die komt er ik aan. Die leidt stuurboord, maar... En nog nieuwsgierig, hoe komt het maar Snits? Want Snits liet het hier ik een hele mooie slag te maken. En dat zou wel eens te kosten gaan van de Lemmer. Die zullen we daar nou nog achter de Zuidwesthoeken, helemaal 4 voort zitten. Die slag liet het net gunstig. Want daar is je het wien. Zie maar eens even. Oh, Jappie yes. Visser, die komt Jappie er heel Visser. mooi.
Want daar moet ik straks... Want Auke die zullen hier tussen Akkerem en Snits. Is het God groot genoeg? Ken Is hij dat. op die bij de tonnen? Ken dat. Hij ken heger en heger. Dat liep het al heel goed te gaan. Jenne wat tweede. Akkerem treden. Zuidwesthoek een fjouwer. En dan zo'n Snits. Zo liep het in elk geval. Ja, Ja. Snits 5. Nou, dan het Snits een hele mooie slagslijn. Alleen maar had het bezocht, het ongeval. Maar in die wien, in die hoeken zie je het de wien duidelijk net. En wordt er nou alweer jongen naar waar de wien in het Vaderwiense rek loopt. Maar Onder in beeld grauw. dan zit hier de strijd. Tussen de nummers 3 en 5. 6. Want waar is Huzzenbleun dan? Maar het zijn dreige omstandigheden hier. Het is de wien die... dus soms moet ze gewoon verschrikkelijk deel horen. Er zit een heel soort wisseling in kracht en in richting in de wien. Lemmer gaat nou als zesde om de ton. Want grauw liep het mij hier een heel eind op Jereveen te pakken. Ja, Als zij deze wien zou horen en deze richting. Kennen vrijheid naar de tonnen. Jereveen had wel volle meer wien. Er zit wel volle meer gong in. Komt toe bakboord. En dan hebben we het over... Ja, de scootje is helemaal op in beeldje. Grauw dus. Gaat nou trodden voor de wiens varen de skippen hinnen. En daar bovenin daar komt het Heerenveen. Heerenveen. En nou met grauw ik alweer wat afbogen. Zit nou wat, juist het wat ontwetter, hè? De plakken, dat is ik de draaiing en de wervelingen van de scootjes. Ja, in de loft bad een heel soort. Qua circulatie van wien en alles, had al die scootjes voorbij binnen. Ja, dat is- Maar ik onder in het wetter. Dus je grauw krijgt natuurlijk les van die scootjes die het nou verder wien, waar naar die onderste ton gaan. Ja, ze hebben wel varang. Loef wijkt verlei. Ja. Maar ja... De hester les van, de toch? hester les van Sjö. En nou, juist dan... dat is Drachten zelfs. Dat is Heerenveen net. Het is Drachten. Er is Heerenveen bedaren. Daar is Daar. Heerenveen. Zou zakken. Ja. Die is dat plakje. Wat ze krijgen won hebben, ben ze nou weer kwijt. Ja, maar grauw is er nog net. Nee. Want het is wel een heel eind. Drachten doet Jerk een... Ja, Mooi. de lijsten krijg ik al aardig. Ja. maar maak het een gotje. Ja. Maar grauw is wel Heerenveen voorbij. Dat is wel duidelijk, want die draai hem hastel in. Grauw had ik de hele mannen pakt en die had Heerenveen pakt. Is 2 plakjes op schoot. Die kan wel eens belangrijk wezen. Die kan elk puntje telt. En dit is nou het 9e plak voor Grauw. Voor de leider in het klassement. En als het zal lezen blijven zo, dan wordt het lekker spannend in dat klassement. Want dan komen ze haast punt op punt te lezen. En dan hebben we hier De Kleveraak, de dat een heel soort supporters. genodigden op zitten. De Joet. Ik weet net dat het alle keer supporters binnen, maar ik heb 2 deputeren jongen. Die zitten erop. Abel Kooistra en Eke Volkerts. Eke Volkerts op de hege hakjes. Daar rint ze altijd op. Ik heb haar nog vragen van, wist zeker dat ze dat dost. Nou, zij rint liever makkelijk op hege hakken als op sneakers, zei ze. Dus het maakt het haar niks uit. Nou, daar heb ik geen verstand van. Ik ga even door naar het scootjes.
De hele mannen daarachter, dan zeggen we toch dat Ljouwert, Die geeft ik naar voren opeens. Die geeft ik wat zien. En Heerenveen, ja. En dat weer sneun op een Iselmark sa. Pas in het lijst krijgt als mat er eerst goed inzield worden of zo. Pas in het lijst kregen ze goal en konden ze orenskoetsjes voorbij. En dat zien we nou eens, ze gaan Heerenveen voorbij. Het is wel even de vraag als ze de tonnen kennen. Ja, ja. Want ze matten wat scherper en heger als Heerenveen. En dan daar zit wel een wienbaantje de bob in. Ja, dat zo slaag je. Nou, het is scherp. En dan is het net te hopen dat Heerenveen er hindert dender. Dat ze even in een smarrige wien zetten worden. Maar het lijkt er net op. Nee, dat gaat hartstikke goed. Beetje rond te houden. Dan kun je altijd nog vallen. Want dat is ik vaak zo. Dan denk je, oh, die tonnen kan ik al lang onzielen. En een knik in de scoort. En dan vlak bij die tonnen draait die wien in Helendal. En dan kun je die rond er net meer voetje aan. Maar Heerenveen is hier het slachtoffer van dit cruiserak. Ja, Olfde. En Ljouwert is de winnaar van dit cruiserek. Ja. Want die is van Tretjen naar het zien gaan. Ja, dan bart er nog een heel soort in deze wedstrijd. Nou ja, en die hele mannen die toch mooi in de middenmoot ziet, die zitten nou toch echt wel weer in de achterrijn. Die gaat als 12e om de tonnen. Ja. En dan hebben we Langwaar en wat zijn nog, die nog net om die tonnen heen binnen. Maar dan kan ik wel even een tussen staan, Jan. Dat is ook alweer een skofkelien. De Jouwer leidt 4 op kop. Die zal ik net meer in helle worden, is uw verwachting. 2 is Jennewoud, 3 Akrum, 4 Zuidwesthoeken, 5 Snits. En dan daarachterom Lemmer op de 6e plak, Huzem, Zonde, Drachten 8e, 9e is Grauw, 10e Ljouwert, Olve Heerenveen, 12e de hele mannen, 13 Langwaar en 14 wat zijn. Zo luidt het erheen hier op een Hegemenmarkt. En hier zorgen we het verschil tussen de nummer 1 en 2. Heel duidelijk. Het is een 2 minuten. En dat is een soort in het ziel. Langwaar, Andries Brouwer. Sneun weer er nog Sabliet, hè, mooi. Zien 5e plakje. Maar Joet weer in de achterrijn, spittig genoeg. De juiste ze dreeuwen van de wien naar de weest. Ik vermoed eens dat we nog een keer om de onderste tonnen gaan en dat we dan in het volgende cruiserek de finish krijgen. Ja, want we zeggen ik wel de verschouwingen vinden vooral plak omdat gewoon ja, uit niet gewoon een onval plaatsen net in maar het wel heel duidelijk is wat de slagen binnen iedere keer. Dat Jouweren kent dat gewoon natuurlijk helemaal zelfs kiezen en het is vaak in je slaagrucht omheen bij de tonnen en dan hoe stuurboord en de oren hoe bakboord steeds maar en dan kan ze in één keer op het ton horen. Dus tactisch zit er net zo volle meer in. Ja, dan is een wedstrijd ook wel wat zielt. Ja, dan luidt het. Nou ja, we hield ik nog wel wat wisselingen aan zelfs. Ja, dan is het straks ik nieuwsgierig, want ik ben even de tel van de banen kwijt. Maar volgens mij met ze nou wie we nog krijgt net op mijn gele pet in. Bopperste. Ja, we wie een krek op mijn gele pet dan is het klaar. Dan is het straks hier de Zuidwesthoek die gewoon binnenste luidt bij Akrum. Ja. En dan gaat de Zuidwesthoek Akrum voorbij en dan luidt daarachter Snits. Die zit ik op het vinkentouw. Die treien zitten nog heel dicht bij elkaar. Ja, dan wordt slacht ik een gatje. Het zou mooi wezen voor het klassement dat Akrum wel op dat tweede plakje bloed. Maar mooi voor Zuidwesthoek dat hij eens een keer op het podium kent. Ja, absoluut. Absoluut. Maar het klassement inderdaad, wordt er Savisa Joet volle span erop. Ja. Want de Lemmer, doet goede zaken.
Hier is grauw. We jouwen nou onder de 11 tonnen. En binnen al bewegingen op het startschip. Want dan zouden nou die vlagen erin hingen, matten. Ja, want ze gaan nou om die tonnen Ze heen. gaan nou om die Ja. tonnen heen. Hè? Net lijkt het redderplak te pakken. En oors maar we nog een heel twee keer een cruiserak. Dit zit heel dicht bij Ja, elkaar. het zit heel dicht bij elkaar. Ja, de snits, En Zuidwest ook Akkeren. Snits had meer gong. Ja. Ken Snitsen nou, als wij nou straks een gatje sjurren achter die Skippendel, dan moeten al die twee, de Zuidwesthoek en Akkeren, varang Jan op Snits. En dan zo Snits, je wordt toch wel mooi een hele sterke wedstrijd dwaande wezen. Ja, hier wordt wel geniest. Ja, Ja. Je gezellig druk op de achterdek. en toch hield hij het weer omheen, Sjan, hè? Ja, je mag nooit verslappen. Net verslappen zolang het die wedstrijd dan dwaande is. Nou, dat lijkt het Joert een mooie lange zieldooi te worden. Want we gaan gewoon op een volgend cruiserak. En dat lijkt er toch op dat Of zullen Snits ze dan voor de wien voor het publiek finishen? het mooi. Het mooi, hè? Het mooi. Ja. Het is natuurlijk... Er stiert natuurlijk het meeste publiek. Het is de wedstrijd van wat zijn. Nou ja, dat loopt het dichtje achter bij deze dik. Bij de Vader Wienseton. Bij de Indiek. Wedstrijd technisch altijd wat minder mooi. Maar voor de noemering is het niet uit maatje. Maar wij zijn nieuwsgierig. Het is heel knap hoe Snits daar achter Jenne Woord onder die scootjes wijshield. Dan gaan ze nou vrije wien straks. Kan jij er de fok onder zetten? Ja, dit is gewoon... Er is nou, een nou gat. kerst het Ja. tussen trosje in. Ja. Ik ken natuurlijk wat skeef van achteren, dus dan is het god nog grutter. Zo betjutte dat Snits gewoon rond te krijgen had van zowel de Zuidwesthoek als Akkeren. En dan loopt Akkeren het minst mooi. Die loopt wat dicht op de Zuidwesthoek. En kan dan een mat wat een rommere bocht draaien. Maar de gong is er aardig uit. Ja, daar zit vol minder. Wat een verschil met het begin van de wedstrijd. Ja. Maar we hopen dat hij er net helemaal uitzakken. Nee, Maar want de dan wordt het nog heel lang. versissing weer toch dat er wat meer wie Ja. komen zo. Ja. Ja, nou wat. Op een prachtig tweede plak. Sieberen van ter Wischa. Ja, nog zijn we het wel. Maar ze weten natuurlijk nog lang net bij de traaie lengtecirkel. Dat is even... heeft we zullen die ton daar lezen. En dan moet je even een cirkel om die tonnen heen te denken van traaie lengtescootjes lang van... om het scootje de tag je een voorrangspositie pas in. En ja, het is net wat we nou bijdraaien. En dan komt Auke de Groot er mooi er in één keer wel tussen. Maar... Pieter Meter net. Dus dan is Auke de Groot, die scoot je Renault het derde plak daar. Dit is voor Snits ik wel tricky, hè? Want als Pieter Meter het nou goed doet, dan draait hij strak achter de kont van Auke de Groot. Want de Snitsers kennen nooit was het koetje van Auke de Groot van de Zuidwesthoeken varen. Heel nieuwsgierig hoe dit uitkomt. Eens luidt Snits nou heel beroerd. Pieter Meter kan hem nou weer heger opstekken.
Ze gaan wel gong, maar ze komen natuurlijk volle leger in het kruisrak uit. Ja, dat die krijgt net. En dan get ik straks Akkerum oer de snitses heen. Want het snits ken ik net, die ken ik net door de wien. Die ken je een kant uit. Die zullen eerst al wachten met wat die oren was koetjes doen. En dat zullen we hier ik. Ze zullen ohne wien, maar ze gaan knikken in de scoort. Ze laten eerst, ze moeten straks achterwaai klappen. Ja, dat is even een even een gok. Nou, hè? En dan komt, en dat ik daar toch, de Zuidwesthoeken, ik wat minder mooi, of die ronden wat minder mooi, want ik Akkerum nou heger opstekken. Maar die kilt nou ik echt. Die beziekt het god dicht te horen. Snits ken nou niks. Die ken alleen nog maar de valklapper die leert dat zien we hier. Nee, dit is En die Lemmer. willen, is dit Lemmer? Dit is Lemmer. Oh. Hè, Albert Visser voorop. Ja. Het is mooi dat Albert er staat, dan weten we waar Lemmer is. Precies. En die gaat En nou. die gaan nou om de tonnen. Nou, en daar kan Snits, toch deze actie kan de Lemmer. Daar hebben we wat ondersteuning bij vinden. En achter de Lemmer gaat de Huzum om de tonnen. Die heeft dus dat zonneplakje horen in. En dan ben de eerste zoon die binnen om die tonnen heen. Dan zien we hier heel duidelijk dat het voor de oren echt nog wel een strijd is. En dat er nog wel het een en het over verhoren kan. Ja, dit is heel lastig, Sil. Heel is beetje druk nog. Die zak het er helemaal uit. Ja, Hier dacht het al te zien, maar Grauw die is weer een plakje op schoot. had erachter te pakken. Het drachten pakt. En stilt nu op het 8e plak. En drachten op 9. En dan 4 scootjes bij elkaar. Hier het Douwvisser. Bleef geconcentreerd. Maar hij maakt het spannend voor het kampioenschap. Want we zijn nog net op de finish. Maar het ben wel dit plakje. Dan krijg je er direct 8 punten bij. Hè? Want Ja. en dat tikt toch aardig hoor. Dat tikt on. En helemaal als juist dat Jenne Wout waarschijnlijk er maar 2 bij krijgt. En dat Akkerum er 4 bij krijgt. En dus die rennen wat in. Hij bloedt wel eerst in het klassement, ja? Jereveen zeggen we, ik liep weer. Het is hiervoor Ljouwerters om de tonnenkaam. En zie ik het toch weer de onval op? Dan heeft Jereveen jou het weer inhellen. Nee, dat is Drachten. Ik doe ben best in in Drachten de en was. Jereveen. Die ben ik het even terugkoren. Helien Drachten die kiest ongeval. Huzum ik. Want daar achter de hele man, hè. Dat moet dan Jereveen wezen. Nou, Jereveen nog een plakje vlen. Wat is er aan de hand? in het kwarte filmpje zeggen we Roelof Bouwmeester zei dat hij net ontevreden Nee, was. nou. Maar en dat jij een week bij Klaas van der Meulen. Maar We maar moeten die goed dat filmpjes het- net meer opnemen. goed dat we misschien. het van de Moon al hier opnamen. Want de, Ja, Sietse Brouwer hier. een drege wedstrijd. Dit een hele drege wedstrijd ziet. Maar Roelof Bouwmeester die ten eerste staat. Ja, Jereveen 12e.
Dit is de Lierdrine wedstrijd, de jouwer. Al vanaf het begin, de eerste bopperste tonnen gingen ze als eerste om de tonnen. En nu nog altijd vooraan in dit veld. En ze rennen er een heel eind uit. We hebben zelfs mooi maken dat er een valske start weer, dat Langwaar opnieuw starten moest. En we zeggen ik even het boertje maar noemen treien omheen gehouden worden. Dat ze de hele mannen dan ik een valse start gewoon hebben. Maar nou ja, de loeden die we nu jaren vanuit de vloot is dat een foutje weer op het wedstrijdskip. Dat de hele mannen net vals weer. Dus dat die gewoon mooi zullen hier in de wedstrijd. En ja, daarna hebben we zo nu en dan wat wisselingen gewoon. Akrum het lang op het tweede plaklijn. Maar dat tweede plak is nu oernomen terug. Jennewoud, Zuidwesthoeken, het een heel skoft vierde lijn, lijkt nu op het derde plak. En Snits is naar voren tascoot, lijkt nu op het vierde plak. 5 is Akrum. Die is de oorzaken van 2 naar 5. 6 de Lemmer. Zoon, Huzum, 8 Grauw. 9 Drachten, 10 Ljouwert, 11 Heerlemoinen, 12 het Jereveen, 13 Langwaar en 14 Waldsijn. Waarbij we verzels eventjes naar Grauw zien matten, want Grauw is de leider in het klassement. Met 12,8 punten. Het op een bepaald stuit, zelfs op het 12e plaklijn. Maar is nooit correct als 8e om de tonnen heen te gaan. En het is ongelooflijk wat voor wienskifting erin zitten. En nou zullen we dan ik weer die ene wobbegoon krijgen de oren net. Het is echt ken fine die wien of net. We zeggen Jenne water heel strak op onze zielen. Maar niet correct. Lemmer kregen hem even heel mooi. En nadat ze mooi kregen, ik leek weer door de wiengong. En ik ja de jouwer had hem heel tijd mooi. Die gaat nu alweer om die tonnen heen. Maar dit is de dag van de wienskiftingen. En het veld luidt dan ik, nou, als je het zag juggen, heel dal uit elkaar. Ja. Dan als je soks joggen, dan denk je, zullen we alle dezelfde baan? Ja, ja. En dan hebben we nog heel tijd geen actie op het finishskip. Wat straks natuurlijk. Wat het startskip, wie je nou de finishskip wordt. Maar dat zal Griff nou bij de eerste onderste tonnen nou azen de vlagen erin komen. Want we hebben de peelpiepen van het startskip. Dat betekent dat ze op hun positielezing gingen. Dat weer de peel. Dat is de stutpeel. En dat is een soort anker. De sputpeel. Sputpeel. Ja, dat is een heel vreemd woordje. Ja. Hij zakt het nog een beetje. En dan lezen ze in positie. Dan wordt daar tussen correct als de finishlijn een oude startlijn in lijn. Wokwater. Want ze zijn natuurlijk al een heel eind uit elkaar. Ah, Jenne Wout zielt ik fantastisch, hier. Hele op Starem. Ik een drege wedstrijd. Ik hinder het terug oren skippen. Ja, op Starem weer echt een ongelukkige wedstrijd. Maar nu is het weer heel keurig. Heel soeverein. En sjoch eens even hoe mooi dit plaatsje is. Hoe mooi dat tuig zit. Druk op het skip. Ik benijd dat de voorsprong, ja, het is wel, die jouwer had de voorsprong nog wel weer met 20 seconden uitbreiden. Maar dat geldt zeker ik voor Sibren van der Wisga, maar de noemetrij die daarachter loopt. En dat weten we heel tijd nog net wie dat is. Want daar is een voleindige strijd waande tussen deze, de Akrum, Snekenpan en de Zuidwesthoek. Ja. Snits nog wel achter de Akkermesdel. Daar zullen we rechts de Zuidwesthoek. Die liep het een beetje, luidt wel wat heger in het veld. Maar als straks ik die orenskip moet bakboot omkomen.
De Zuidwesthoeken die is hier wat slachtoffer van dit Dit geweld. geweld, zeg Ja. maar. Die krijgt even op een derde plak. En dan liep het toch snits uit een beetje, ja, Ja. nou hopeloos is een Nou, zo- zwier woord, ze maar lijnen opsletten. opsletten, Ja. scoorde niks. En dan tjeur je toch weer hoe tactisch en goed zielen en gong in skip. In een slag, want zei je nou ik voor Akkermdel. Zei je naar uw bakboord. Hebben we varang. Had deze tonnen stuurboord ronde. En Sjurgen zei hoe vier zij de scoort van de Grut scoort 4 litten om het skip op gong krijt litten. En Matta natuurlijk nog een keer. Wil ze Akkerem hem liegen om te zien. Ja. En daar toch zeg ik weer dichter bij me kon komen. Want ja, dit kost natuurlijk snelheid. Maar toch weer knap. Snits weer voor Akkerem en voor de Zuidwesthoek. Even wat tros zetten en even wat smarrige wien aan een Akkerem. Ze zien er nou wel een aardig handje terug. Dit snap ik net helemaal. Want ze kennen makkelijk hoor. Ze draaien al. Ja. Maar Ze liet Akkerem voor. ja, weet er wat gebeurt of zo? Want waarom zo'n groot gat vallen litten? Ja, bij Visser is voorzichtig, hè? Dat weten we. Ja, maar Dit is wel een heel groot gat. dit lijkt het iets van... Mea culpa. ja, we moeten het na de wedstrijd maar even vragen, want... Zuidwesthoek. Wat krap. Ik screw dan toch Akkerem maar als nummer 3 op. En Snits als nummer 4. En dan is de Zuidwesthoeker nou nummer 5. En dan wisselt dat dus heel tijd wat. Ik ben benieuwd wat ter baat is. Zullen we vlagen? Ik weet het net. Bij Akkerem misschien. Dat zou dan wezen moeten. Ken de Zuidwesthoeker me on? Want Ja, die, ja, is, die die kennen kennen we we. on. Die Ja, is er die al is er een nou in het draai. De Snitsers hier. Ja. Skierig om te zien dat er iets bij Akkerem hing het, maar dat liep het mij net. Heb ik helemaal niks jongen des van size van hé, dat wie tricky. Nee. Grauw. Ja, grauw. Die- Ik zou het correct zeggen. Want we vallen even stil. Maar Ja. zit ik alweer heel dicht achter Ja. Lemmer. Ja, pakt Huzem. Lemmer lijkt nog wel voor grauw, maar ze krijgt lui Huzem daarachter, maar nou is dat grauw. En dan schouwen ze toch, één voor één, schouwen ze heel tijd wat meer naar voren toe. En dan is het grauwste scootje wat gebruik maakt van deze lange wedstrijd. Van de mogelijkheden om nog in te hellen. En dan zullen we ja, de regerend kampioen Heerenveen dat net kennen. De grauw stelt dan dadelijk als zonde om die tonnen gaan. Niet van. En dan is het Huzem met Sander Meter die heel tijd verder een plakje aanzakken. Ja, Maar nou waarschijnlijk ik voor Ljouwert die toch wel weer een beetje oprukt. Want ken Huzem voor Ljouwerdel. Dat liep het mij dreig. Huzem luidt stuurbord. Ja, weet je dat ik al. Bakboord. Bakboord. En dan draaien ze. En dan draaien ze wel wat let, Jer. Dan draaien ze wat let. Want Jer had Ljouwert er weer wat hinder van.
toch weten dat het net kan. Maar ja, misschien de jeugdige onbevangen niet. Maar het is toch jou dat waarschijnlijk al de tonnen onken. Het oorzien ze wel even trots zetten. Ja, dat Mats Lagje. Nou ja, dan is ik jou het echt wel mooi een opmars ondergong. Net alleen nog grauw, doch dat. Want jou het op een bepaald stuit op het 14e plaklijn. Helemaal achteronlijn. En nu lezen ze dus achter grauw op het 8e plak. En dan liep het zo'n wedstrijd. Liep het er net een heel soort in te zitten, maar dat zit er dus wel. Hier jou het nou als 8e om die tonnen. Daarachter zit Huizen, maar daarachter zit Drachten en Drachten het meer gong. En deze trein komen al je nog voor Jereveen. Ja, en ondertussen Ja, de finishvlaggen. is hij erin hong. Want ja, dat De jouwer is bij de onderste tonnen. En dat is het moment om die finishvlaggen te loeken. voordat ze in het cruiserak zitten, dan mat de finishslagen erin hing je. Ja. En dan wordt dit een hele mooie dag voor de jousters. Rinus de Jong. Nou, wat zal die blied wezen? Jereveen, maar de hele mannen. In de vecht. En dan praten we over de achterhoede. En dat ben we net wend. Van de Gerben van Manen. Zij met nou nog Trode Wien. Fokkilt. Hield de hele mannen maar gang. Ja, wat doet hij? Scoot hij erachter deel? Nee, die draait wat mooi. Als er een gatje valt, dan kist er achter Dels komen. Hier, misschien haast kennen. Want ze zetten gewoon wat terug. Ja, ze maakt hem mooi. Ja, wie een gatje vallen, maar dan ben je wel heel weer wezen. Want Ja, dat is de achterlijn. Jereveen. Olfde. De hele mannen 12e. En dan houden er nog maar 2 omheen. En dat binnen Langwaar die er nou op aan zilt. En daarachter ons zit nog wat zijn. en mooi op de achtergrond. De gouden bodem, de gouden baaien. Het stiklaan dat erachter loopt. Maar er had maar in je scootje uit een gouden baaien. En dat ben de jousters. En dat is dit mooi scootje. door al thuis. Ja. Hier En tevreden gezichten. tevreden gezichten. Lights in de gezichten. Ja. Beindkramer zit toch aan boord. Voor zijn dochter. Roelie Kramer. Beint is mooi. Zou het Ja, nou al dat heel slim scootje. ziek en dan is het toch. Ja, dat scootje zit saai in bloed, hè? Dat ken je net En we missen. zeren hem ik geniezen. Wat zal het gewoon of geniezen van het geniertje hier op het wetter. Maar deze prestatie. Dat is toch schitterend. De mooiste bijzaak in het leven, zeggen ze er wel eens. Ja, de meeste mensen vinden dat van het voetballing. Maar, Ja, maar ja. De BIF-families. ja. Ja, Ja, hier, hier, mooi in beeld. Ja. Prachtig. ja, hij er altijd bij. Al heel lang. En is een heel betoefd scootjezieler.
Goed. Wij maken ons klaar voor de finish. En we varen mooi met dat juiste scootje. Want daar gaan naast in de handen omheen. En dan hoop ik dat Arjen de Boer er gauw bij aan boord is. Wat hier is ook alweer voor tip voor hem? Sta bij het goede scootje aan boord, Ja, toch? ja. Nou, als hij de joert mis is, dan maakt er maar op een koorbal volgend hier. Maar dit kan net missen. De Jousters lezen saf 4 voor. Maar Jenne Woord die had toch een heel inhellen. Die had Dat is inhellen, juist. ja. Ze binnen onbedriegen, maar ik Jenne Woord schitterend. En nou sjurren we hier het Jouster scootje. Daar links bij de kotter op de lijn komen met al hier boordjes om hen heen. En wij wachten even het fine Scott aan. Ja, elke keer wel een mooie foto maatje van het Bleedskip daar aan boord. En de truienboordjes eromheen, een televisieboordje van Omroep, radioboordje van Omroep en een boord met alle fotografen. Ja, er wordt klappen op het dek. Er wordt nog even peild. Iedereen hoort zijn taak. Ja. Altijd mooi om dat te zien. De Bleedskip daar. Ja, ontnota weet ik nog net heel fantastisch gaan. Hè? All of the tredde, zesde, vijfde, tiende. En nou dus eerste. En dat is goed voor het moraal en voor het zelfvertrouwen. En Een eerste plak telt. Ik bedoel, ben je net kampioen, wat ik maar dat je eens een keer eens een dooiprijs pakt. Dat is heel wichtig. een dooioverwinning. Zo vaak had er dat ik nog net mooi maak. 3 keer jeder pakte hij een dooioverwinning. Rinus de Jong. En nou dus Joert Ekwer. Noem maar 1, op een hegen me maar. En uw verslagjouwer Arjen de Boer, die is onboord geklommen en hij moet nog wel even zielen. Want ja, je zit er gewoon nog op een maar. Je hebt de wie nog in de zeilen. Dus hij moet nog wel even terugzielen. Maar hij is bij Rinus de Jong. En Lokwenske, maar die eerste dag succes. Hoe viel dit? Ja, fantastisch. Helemaal geweldig. Ja, ik heb voor. Schitterend. Er was de bril op. Wat wetterige eegjes. Mooi liedstrentje. Waar komen die emoties bij? Nou ja, overal hebben we alles beleefd. En we hebben druk maar om het z'n allen bij te krijgen. En we vanmorgen even heel hard aan de gang geweest. En een beetje erop zetten. En verdomd daarin te rennen. En de start die eigenlijk hartstikke kloten. Dus het ellende eruit en hoe stuurboord vet. Nou, dat weer de slag. Ja, maar dat pakt er wel geweldig uit. Ja, helemaal geweldig. Fantastisch. En toen konden we er voor oplopen. Ja, precies, wel duidelijk van ja, heel mooi kon je eigenlijk niet wel bellen. Zet de barbecue maar aan, hè? Ja, eigenlijk wel, ja. En even door de boeien helm. Dat we een extra slagje doen moesten, toen kwamen ze even dichterbij. Ja. Op het einde trouwens, want je hebt hier een geweldige vastsprong op Jenne Woord. Maar op het einde, doet je over de finish kwamen ze echt nog wel stiekem een beetje wat dichterbij. Ja, dat is voor de windshield, hè. Dan krijg je achter en krijg je win eerst. En dan komen ze even dichterbij. Maar dan ben ik al een tel benauwd voor dat die er voorbij komen zoeken. Nee. Het is natuurlijk een fantastisch succes, maar eventjes over het klassement. Je wint natuurlijk, je hebt de noemen trein van vorig jaar. Hast je het podium uit de holle zet of denk je dat stiekem nog wel een beetje, jongen? Ja, in de achterrollen zit het zeker nog. En ik geloof dat we een paar helemaal achterin zitten van de top. Oh, neem dat maar voor mij, jongen. Ja. Jereveen Savisa. Ik heb net vol achterom, jongen. Maar ja, dat ook. We zullen gewoon zo droog zo nou door. En dan zit de druk er wel wat oud. Dat scheelt natuurlijk een heel oude in. Dus nou ja, dan zien we het wel. De druk is er bedoeld van, toch een aantal minder resultaten. Het is wat wisselvallig. Klopt. Maar ja, dat is juist het wel. Dat kan van alles kunnen gebeuren en verhoren je. Dus ja, natuurlijk is een podium nog mogelijk. Maar
We zien het wel. Zet de bril maar gauw weer op. Ja, dankjewel. En lang wezen. Rinus de Jong. Ja. Begin van het interview zei er al even een heel soort gebeurd. Ik denk dat er ik even refereerde aan die ziekte van Beind Kramer, zijn verste adviseur. Maar we gaan ondertussen toch wel weer een paar scootjes door de streek gaan. Echt weer? Ik heb nog maar niet eens jongen. Ja, nee. Ik heb alleen nog Jenne Wout, jongen. Ja, die is al door de streek. Die is over de streek. En die hier al een mooi in die helm. Maar zoals ik het nou zeg, is Pieter Meter op het derde plak eindigen. Auke de Groot op een vierde. Die is er weer in. En Jappie Visser op een vijfde plak. Ik dacht dat ze nog finishen moeten. Dan heb ik even een verkeerde... Ja. Is dat Shit, God? Wat is dat God groot worden? Ja. Ja, dat God is Jong. in die heel grut worden. Want Bobbie zeggen we Akram nou in de draai zitten. Die draait nou aan zijn richting de finishline. Ja. En dan moeten we zien met die oren. Want ze Ik willen zie het. altijd wat ontwikkeling. Akram Snits en Zuidwesthoeken. Zien we die dan blum binnen. Dan is dat God wel heel groot worden. Ja, en de wien is ik... Er staat haast geen wien meer. Dat gaat net goed meer. Dus Jenne Wout hebben we wel als het ware opschreven. Ja, die hebben we opschreven. En dan weer dat de stand van bij de onderste ton. Hoe ze dan, kunnen we dat wel in de gaten houden, waar voorlui. En dat weer dan Pieter Meter die als laatste die onderste ton het kruisrak ingong. En Auke de Groot als vierde dan. En Jappie Visser als vijfde. En dan zien we die even zien van hoe daar nog wisselingen in komen. We zeggen het witte scootje van Akram zeggen we nou richting de finish. En dat weer nog maar een liedskotje. Niet krek maar Auke. Dus die had er wel een aardig godslijn. Ja, want Auke leidt er een heel lijn onder. Maar Akram zal dadelijk als tweede oer de finish komen. En dan doet hij goede zaken voor het klassement. En heel nieuwsgierig wordt het natuurlijk op wat voor plak het grauw finisht. Dat is voor het klassement wel een hele nieuwsgierige vraag. Ja, dan is er bij die tonronding net zo volle verhoor. Alleen nog dat Akram een heel lang uitron is. Maar wat is er een grut gat tussen de... Noem eens 1 en 2. Daar zit al een gatje tussen. Maar de tijd tussen deze 2, die en de nummer 3 is heel groot. Want hier zeggen we nog de Langwaar. Langwaar had nog helemaal niet onder. En dan Dit is Akram. Doet Akram ik hele goede zaken voor het klassement. Hè? Die doet het prima. Hier hebben we de tonnen van de finish al in beeld hier. En dan klinkt dadelijk het schot. Ja, eventjes applaus. Applaus voor jezelf. Een mooi tweede plakje voor Pieter Meter en Simon. Door het ik weer heel goed een mooie reeks wel zetten. Akram nummer 3. Ja, en dan wordt het weer een heel skoft voordat we de nummer 4 hebben. En de nummer 4 en de nummer 6. Hoe komt het met Snits en de Zuidwesthoeken? Ja. Zuidwesthoeken leidt nog een handje voor, maar Snits zit wat heger. Ja. Draait wel. Had ik straks Zuidwesthoeken ja, en die had ik bakboord verzeld. Dus maar daar kan er wel een street in zitten. Ja, wanneer draait Snits? Want ze kennen net heel scherp die lijn rond, zoals het nou lijkt. Of ze moeten nog wat opsturen kennen, de Zuidwesthoeken. En als Snits er heel scherp achter de Eldzielen ken. En wat heger die bopperste tonnen daarbij het startskip pakken ken. Maar wat meer gong en dat schuiven ze noodwan. Ja. De Zuidwesthoeken looit een beetje stil. En nou even zien hoe mooi ze rond het. Gong in het skip houden. Net wiel draaien. En dan zien hoe vlot ze op gong komen.
dat is nog wel een gatje. En ik, de Zuidwesthoek, krijgt hem nou wel mooi. Nee, dat is nog een mooie finish. Zuidwesthoek kan hem heeg opstekken. Ja, light voor, opsnits. En Sil dan, denk ik, correct voor snits finishen kennen. Ken hem ik met gong, Jan. En het is een mooi resultaat. Ze hebben mooi strijden. Ze hebben vloot horen kennen. Ook de groot van de Zuidwesthoek. Nou, snits weer ompakt in dit laatste rek. Ja, want snits weer haar ze correct voorbij. Maar nu hebben ze snits weer ompakt. Daar het schot voor de Zuidwesthoeken. Ja, wat doet Grauw? Ja. Pak Grauw Lemmerik nog. Dit is het schot voor snits op een 5e plak. Dan ben de eerste 4 binnen en dan krijgen we nu de strijd om plak nummer 6. En die gaat tussen de Lemmer, Grauw en Trachten. En dan denk ik dat Grauw nog een plakje pakt. Ja, die is nog net vrij voor bij Lemmer. Lemmer nooit heger. Nee, spannend. Spannend. Grauw het meer Grauw het meer gong. Die maakt nog wat heeg. gong. Maakt nog wel een keer door de wien. Maar Lloyd heger. Ja, Grauw pakt de Lemmer nog. Op een finish. En dat is heel belangrijk voor het klassement. Ja, 6e plak voor Grauw. En Lemmer Sander, ja, dat dat is is schat op heel schat. belangrijk voor het klassement. En dan het Grauw echt de skeer behind houden. Dat liek er lang net op. Het lieke er net op. Even, ze had 12 de line. En ze binnen uiteindelijk als 6e finishen. En Blue dus gewoon eerste in het klassement. Akkerum wordt nou de nummer 2 in het klassement. En Tredde, Lemmer en Jennewoud. Beide met 23,9 punten. Maar tweede dus is Pieter Meter van Akkerum met 22,9 punten. En Arjen de Boer, die is nou bij hem. Pieter Meter, ja, van Joert, de grote winnaar. Want allereerst een 3e plak, Joert. Hier bij Wortsheim, maar in het klassement ze is nou gewoon op de 2e plak. Alsjeblieft. Hij is meer rekend dan mij. Nee, goh, mooi stadje weer. Een mooi fut. Daar heb je helemaal een beetje patent op, hè? Ja, maar ik zit de stadje wel wat zitten. Ik zei, oh, dit is een mooi plakje in mijn wezen. En nou, het pakte ik heel mooi uit. Een mooi vrij slagje fut. Niet eens de mooiste stad, maar gewoon vrij fut draaien, volle kracht, gas geven. Maar wie het net Lester die staat om te bepalen, want die Wien die kwam echt oerlawaai. Ja, dat weer heel moeilijk. Weer een beetje een gok. En ook ik de wedstrijdleiding heeft heel veel problemen om erin te gooien. En dat is weer logisch, want die Wien alle kanten uit. En ik denk ze zal wat langer uitstellen, maar dat dienen ze net. Weer vrij kwart met die stellerij. Maar leren, je moet dat zullen maar het spel wat je hebben. En we pakken een goede slag. Nou, zeker. En dat eindigt erop, dat resulteert uiteindelijk in de 3e plak. Maar ja, ik kan mij intinken, dat is nou ex-Jos nou naar het klassement. Nee, helemaal nog net. 0, Pieter, even, ik stel de vraag nog een keer. Ik denk, dat is toch nou echt Jos naar het algemeen klassement? Nee, nog steeds niet. Nee jongens, kom op. We zijn gezellig aan het zeilen. En ik had vandaag tegen de jongens gezegd, ik zeg, topje 3, dan doen we echt uitstekende zaken. Nou, dan ben je eerst als tweede weg. En dan word je ingehaald. Nou, ik heb echt alles bij elkaar vloekt. Want als je verliezen, daar krijg je gewoon niet over. En dan moet het spel wat veranderen aan het skip. Dan hebben we het spel wat verzet. En dan vlogen ze weer heen. En toen begonnen ze weer te dansen. Toen pakte ik Sneek weer terug. Ik pakte de Zuidwest ook weer terug. Ik zei, jongens, het weer aan de praat. Gas geven. En als je zo bij de top 3 zit, dan doe je leuke zaken. En jullie mogen rekenen. Ja, ik heb rekenen. Want de laatste goede resultaten, dan ben je 2 keer treden worden in het eindklassement.
in 2012 en in 2018. Alsjeblieft, lang geleden. Dat is vist te lang. Ja, dus wat de heren. Dus nou ben we het worden. Nou ja, zijn we het beter horen. En die Grauw even eraan branden. Nou, dan ben ik helemaal blij. Maar ik moet vanavond nog wel naar het podium, want ik had tegen Wout Cent gezegd. Vandaag hebben we de verkleed barbecue. Dat zouden we gisteren doen. Elke zondag hebben we altijd een mooi barbecue'tje, verkleed. Ik zei, je komt vandaag niet, want ik zei, we hebben een barbecue. Maar hij zei, goed zeil, bij de top 3, dan meld ik me even. Hij zei, meld je in je kleding die je aan hebt? Ja, ik zei, dan kom ik in de kleding die ik aan heb. Dus het is vanavond een verrassing waarmee ik kom. Maar ik heb een pakje aan. Hey, maar ik ben heel nieuwsgierig. Wat voor pakje heeft dat hoor? Nee. Ik doe tussen u Ja, bij. wat is het? Piet Paraat. Piraat. Dus ik kom met piratenpakjes voor jou op het podium. Nou ja, wat challenge je hebt. Lokweesje. Oké, dank je. Yo. Ja, prachtig. Piet Piraat. Wat er Jongen op staan in het podium. klassement is, hij verliest zijn humor net. Hè? Precies. En wil dat er een hele spannende finish op wie. Je vooral tussen Huzem en Heerenveen en nou weer tussen Ljouwert, de Hele Moine en Langwar. Ja, hoe finishen ze? Ik door het haast net zin. Ik dacht dat Huzem voor Heerenveen weer, maar dat weer schot op schot. Dat is schot op schot, maar en nou ben er nog een paar schot op schot. En dat is Langwar en Ljouwert. En de hele mannen wordt er slachtoffer van. En die loopt heel nog stil. En we moeten even zien dat de Hele Moine wel aansketten wordt. Ik ga er vanuit van wol. Dat het in die een foutje weer eventjes... Maar ben ze al met skip een deel van hun oerlijn was? Dat is de vraag. Want ze lezen lezen gewoon gewoon parkeerd. En want ze moeten er nog overheen. Maar ja, het is wel zo van... Als er maar in een deel van die skip door de finish was best... Dan mooiste weer onderuit zakje. Maar... dat is de Sjen. Dus krijgen zij het anker uit. Ja, zij kwam oer stuurboord aan. En er kwam Ljouwert oer het bakboord aan. En die drukte hun helemaal naar de boetenkant en draaide op lijst. Nou, hij ze weggaan. Dat weten we nog net. Nee, Als er een Scotwest is voor hun, ja of nee. Ze staan wel noteerd. In ieder geval maar de transponder op het skip. En dan het BC als strekje naar eindigen. Als het nou liekt. Ik heb net een schotje. Nee, maar doe ik net. Nou ja, Maar- het ken ik als Scotwest haar en dus ze zakken erachteruit. En dan ben ze al finished en dan is het vervolgens weer. Want ze lijnen al op een lijn. Maar ja, het is onduidelijkheid alom. Geen idee. Geen idee. En het antwoord erop, dat krijgen we, hoop ik, van de wedstrijdleider. Dat sowieso. Maar misschien ook wel van de meesten van de hele mannen zelfs. Dus ja, het spijt me tegen, maar we laten ons publiek nog eventjes in onwetendheid zitten. Want we weten het gewoon net. Is de hele mannen finishen of is die net finishen? Hebben ze deze hele wedstrijd verneerd maaidien? Seberen maaidien? Of voor Jan maar de kwaad achternamen? En dan ben er echt nog een aantal scootjes die er nog net doorheen binnen. Of een aantal in je. Nog één en dat is wat zijn. En dat is wel wat zijn. Ja. En ja, het is heel Ja, het sneu. is hartstikke pijnlijk om over te praten, hè? Op het thuiswetter. En dan Zo geweldig zielen de eerste weken en dan de eerste wedstrijd in de tweede weken. Op het eigen wetter. En dat wordt net. Hier hebben ze. Ze gaan als 14e voor de finish. En nou, dat haast wel een voorlopige uitslag. Ik is toch wel wat mooi onder voorbehoud, of net Geertje, hoe ze eindigen binnen. Er weer een paar schot op schot. En dan kerst dus wel zeggen was zelf jongen heeft. Maar ik sta net op het finishskip. Dus dat is een beetje dreig. Maar de eerste 5, dat is size, zoon, is wel heel duidelijk. Acht ik nog. Maar daarachterom, daar zit het wel tegen bij elkaar. Dus dat weer schot op schot. Maar laat ik in elk geval die eerste 9 dan even nemen. In de jouwer, dat weer heel duidelijk. 2 en een wat.
ik heel duidelijk. 3 akkeren, we jedden hem, ze krijgt nog Pieter Meter. Op een 4e plak, heel goed zieltjoerd, mooi vloot houden, Zuidwesthoeken. Op een 5e plak, Snits, die komt van een 8e. Om de eerste bopperste tonnen en uiteindelijk eindigen op het 5e plak. Nou ja, en Sais is Grauw. Grauw het 12e lijn in de wedstrijd. En is route voor route hield hij het weer een beetje op schoot. En uiteindelijk dus eindigen op een 6e plak. Zo'n is de lemmer worden. 8 Drachten, 9 Huzum, 10 Jereveen en dan Olve Nevensmij Ljouwert, 12 Nevensmij Langwaar, 13 denk ik de hele mannen en 14 wat zijn. Het is om de voorbehoud. De definitieve uitslag die moeten we van de SKS jaren, van de wedstrijdcommissie hier op wat zijn. Officiële uitslag komt van de wedstrijdcommissie. Die houdt het terug, die voert het in. Maar we krijgen wel bevestiging van de voorzitter. Nou, die heeft toch van de week ik al een spruts door vlagen. Maar die houdt de bevestiging dat de hele mannen wel afsketten is. Nou, dat is dan dat is fijn om te weten. Fijn om te jaren, ja. En dat is voor de hele mannen mooi. Want ja, maar ja, aan de andere kant, ik bedoel, wat zitten ze er mooi bij? En, maar ja, er is maar één grote winnaar, Joert. En dat is de Jouwer. Ja, dan hebben wij een uitslag. 1 de Jouwer, 2 Jennewold. 3 Akrum, toch goede zaken voor het klassement. 4 Zuidwesthoeken. 5 Snits, 6 Grauw, Zo'n de Lemmer. Dat weer de eerste helft van de vloot. Dan gaan we naar de nummer 8. Dat is Drachten, 9 Huzum, 10 het Jereveen, 11 Ljouwert, 12 Langwaar, 13 de hele mannen en 14 wat zijn. De uitslag joert dus op een hege maar bij wat zijn. En dat maakt dat we een nijklassement hebben. Maar op het eerste plak nog altijd een Grauw, 18,8 punten. Tweede is Akrum met 22,9. Derde, vlak daarachter, Jennewold en de Lemmer, beide met 23,9 punten. Dan op het 5e plak, het Jereveen, 34. Die zakt het nou echt wel uit die top bij. 6 naar voren daar, de Jouwer, 34,9. Zo'n Snits, 38,9. Dan naar de nummer 8 in het klassement. Wat zijn, Joert Minsielt, maar nog wel op het 8e plak. Klaas van der Meulen, 42 punten. 9 is Huzum, maar 40 punten. 10 de Zuidwesthoeken, 48 punten. Over de hele mannen, 51 punten. 12 Ljouwert, Willem Zwager, maar 54 punten. 13 Drachten, 64 punten. En datzelfde aantal had ik Langwaar, Andries Brouwer, 64 punten. Dus zij nemen de laatste plakken in dit klassement in beslag. Ja, en dan hebben we deze wedstrijd ik weer gewoon. En maken we ons op voor de volgende wedstrijd. Dat is morgen verzels de wedstrijd op een Vluusen bij Eerlehuizen. Maar we praten nog naai over deze wedstrijd. Joen op televisie is een geervetting te zien. En verzels ieder joen op YouTube en Spotify. Ik werd de podcast over wat een klapper te zien en te jaren. Je wordt maar Jaap Jongsma, zaalmaker en Vlinier nog adviseur bij Jereveen. Nou, ik zou zeggen een mooie jontaweeske en heel graag ontmoeten op de Vleuzen.